Goeien, van harte welkom vanuit een mooi, zinnig Griepskerk. Krekt oer de grens van Friesland en Greensland. We hebben beginnen aan de laatste reguliere vierleercompetitiewedstrijd van dit seizoen. Het wordt nummer 12 in de regen. En we openen de wedstrijd met Alwin Vonk, die het een heel aan een anderen glied en voort te wettermat. Ja, mijn naam is Freek Wijmen. Naast me zit Hannes Carrion, wel bekend als oud-toplepper. Tegere Silvio terug deze wedstrijd meenemen. En ja, een wedstrijd waar toch wat druk op zit in die zin. Aan het eind van de jonne dan weten we wat kwalificeert binnen voor het FK en dan ook voor het NK. Want de beste 48 leppers die in de henne. Juster had hier een tweede klaswedstrijd west. En Joert dus de eerste klassers. Nou, er binnen nog een paar verschoningsjes mogelijk. Tussen de tweede en eerste klas. En er binnen natuurlijk een aantal mensen die het heel graag het klassement winnen willen. Hannes Carrion, daar hast in het begin van het seizoen erbij geweest. Daar zit er nou gelukkig weer bij. Wat is die indruk ontnota van dit corona-vierleerseizoen? Ja, het is nog wat wisselend. Hè? Er binnen vooral bij de topklasse een heel soort verschillende kampioen west. En dat maakt het natuurlijk heel wisselend. Of, ja, een beetje vraagteken waar het nou de grote man wordt de komende weken. We zeggen vorige week dat Onne Galen maar natuurlijk die 21 meter passeerde. En dat leek het nou de te kloppen man te wijzen. Hij staat op dit moment in het klassement tweede. Dus ik ben heel benieuwd wat er Fiona doet. En verder, er binnen wel peer uitzitters om het zo maar te zeggen. Bij de vrouwen Marit natuurlijk. En bij de jongens Arend Jan die er eigenlijk al wel wat bovenuit steken. Dus we beginnen het zien wat ze Fiona nog leveren en hoe wordt dat in vorm binnen voor na je weekend. Ja, het is heel spannend worden. We gaan een wissel in het seizoen met prestaties. We kennen in de breedte zeggen dat de prestaties in de senioren gemiddeld toch wat achterblijven. We gaan nog maar 21 meter sprong gaan. Dat weer al aan een wedstrijd in Burgum. Wel een aantal keren 20 meter, maar in verhouding nog net zo vaak. Nee, Wils we juist bij de junioren jongen, daar hebben we een Rutger Haanstra, een Wisse Broekstra, een Riemer Durk, een Minne Smit. Nou, die meisjes daar een hele leuke competitie van. Ja. Bij de vrouwen, dan neemt het Marit van der Wal, maar we vergeten dat Tessa Kramer gewoon in de Friese trui hebt. Sorry, ja, dat zit ik verkeerd, ja. 4 keer al won had. Ja. Marit van der Wal 3 oerwinnetjes achteraan namen. En die strieden Joert om het klassement. Wils we zeggen hoe het Gerb Terpstra hier. Ja, die maken het hier al gelukkig. Geweldig uiteindelijk in die jongensgroep. Want ook daar is sprake van een hele leuke competitie. Ja. Gerb Terpstra won al 2 keer. Auke Hilde won hij. Douwe Abma won al 2 keer, maar een dik PR zelfs. Precies. En dit is de sterkste vrouw op dit moment. Famke, mag ik zeggen. Dat is Hanneke Westert. Nou, dat die aan het einde van de jong die Friese trui om haar schouders houdt, dat is wel zeker. Die stekt er 4 bovenuit met zo'n oorwinningen. En die had zien dat haar grootste concurrente, Inger Haanstra, maar een blessure aan de ankel aanhekken is. Ja. Wij zullen beziekje de eerste afstand even in beeld te krijgen. De wedstrijd is hier correct uiteindelijk. Ik teken ervoor dat we dit waar een beetje harmaaien hadden. Ja, zeker. De wien is een beetje gang lezen. En we zitten hier lekker smoek wat dat betreft, hè? Ja. De eerste afstand die het buis terugkomen, dat weer bij de Famkes niet krijgt Hilde van der Wij 10 meter 79. Nou ja, daar komt ze hier net voor, dat kan ze volle verder. En bij de senioren noteerden we al 2 wiertsprongen. En wat doet Jos Bethlehem hier dan? Nou, die is de eerste die droeg springt. Ja. Nog net Safir, hè? Nee. Want wij lezen de lijn op, Joert. Ik denk 15 en een jongetje. Er zit er mij nog wat bij. En Germ Terpstra, die het wanneer krijgt bij de jonkjes in actie zeggen, die begint heel aardig, hè? Want die noteert hier 16 meter 53. Ja,
En smaakt daarmee pakken. liet hij zien dat hij gewoon een van de kandidaten op eremetaal op het FK is. Ja, Voor hem een zeker. thuiswedstrijd, hè? Hij traint ja in Weesum. zeker. Hij kent die skongers. Hij komt uit Tjom. En ja, hij had ook al een persoonlijk record van heeg in die Santje meter. Dus dat is absoluut een kandidaat voor eremetaal in Weesum. Takkem wiekensneun. Het zeggen de sprong op zich zeggen gewoon heel ontspannen uit. Hè. Het wie net dat het nou al gelijk een topsprong weer. Dus het liep het wel alsof er inderdaad wel echt in vorm is. Het klimmen ging vrek erop. Dus ik vermoed eigenlijk dat de Fiona nog wel verder gaat dan deze 1653. Laten we het hoopje dat dit het begin is van een mooie jongen. Hanneke Westert, Nies Knek bij de Famkes noteerde 13:26. En hier zullen we Berber de Vries. En die helpt het derde punt net. Die had nog 2 sprongen oer om nog wat on haar klassement te doen. Zeker spannend en vandaar dat ze denk ik ook de watergaat. Berber de Vries leert ek bij Weesum, komt uit Montchem. Won dit hier 1 keer. Na al die oerwinningen van Hanneke Westert en die fjouwer van Enger Haanstra. En dan bij de jongens. Auke Jan. Ja, dat noemen we het wel uit Burgum. Ja. Auke Jan Hilderda. Ja, die ligt dan toch nog wel een stuk achter dat blauwe baltje wat daar in zo'n bed leidt. Ja, de insprong weer net fantastisch. Dus dan is de sprong eigenlijk al verlen. Maar dat zullen ik zelf weten. Sjebbe Galema in de oergensklasse. Zo, dat ligt er. Dit Gelijk ziet goed er uit. net raar uit. Alleen Nee, dan ga je oh, voor hem spieder een heel lijn uit koers. Ja, En dat gaat alle keer van de afstand af. Ja. Want ja, zo gaat het nog een keer bij het vier hebben. Hoe rechter je springen, hoe verder de afstand. Zo nou en dan een driegende wolkje of zo in de vierde boven de bjen, een donkere loft. Nou, dat rielt gelukkig van ons aan. Daar heb je wel degelijk wat buien en westjoert. Maar als we het zo wat horen kennen zoals het nou is, dan hebben we een goede kans om de wedstrijd volledig uit te lepen. Wilst ja. Oh, weer een missprong. direct al in je hand die geen grip hier. Nee, het is wel wat verpand, want er is de vierde insprong al vanaf de vierde springer al. Die bij de insprong eigenlijk gelijk de eerste slag mist. Ja. Misschien dat de zinnen nog een beetje fel is. Dat het in de laatste stap een beetje verblinden wordt. Terwijl dat het inschatten misschien wat minder is. Ja, Althans, ik zou net weten wat een oorreden kan wijzen. Of ze rennen wat sneller of langzamer. Dat de vorm juist groeit. Maar daar hebben we Hidde de Jong. Hidde had hem wel goed. Maar die had de stok net zo vier steen Nee. en gaat wat te vlug hoer. Dat klopt. Ja, dan kun je Ja, de dan- horenkant hellen, maar dan, Ja. dan komt het net vier. Dan ga je er net te vol aan. Nee, ja, al een week al met Kenis lepen, toen sprong er iets van 3 keer 4 uiteindelijk. Wielst er heel dreigend in de stok zie je. Dus misschien dat er denkt ik doe het nog even iets rustiger aan, joh. We beginnen eerst 1 op 7, even een afstanddel zetten en dan wik verder steenmaat. Maar ja, het is toch even een afstand over zijn scores dan je thuiscores. Dus. Ja, en dit wordt ook even spannend, want op de vierste schans zullen we staan Age Hulder. Die is begonnen in de topklasse, maar is na promotie-degradatiewedstrijden krijgt op het 9e plakje belonen. En Klopt. dus springt hij nou nog in die oorlogsklasse. Ja, hij staat 9e in het klassement, maar als er Joert een goede sprong produceren kan, zou hij die top 8 nog binnen. Precies, te hij had kennen. 3 kansen om dus, zichzelf weer in de topklasse te springen. Maar dan had dus die nummer 8, Jarno Hoekstra, er vervolgens ook weer niks bij springen. Of dan had er nog verder. Dan wil je zien wat er in de eerste sprong doet. Insprong is goed. Klim ligt het ook goed. Alleen dan draait het gelijk al naar links staan. Ja, dan COC ze van, goh, is dat dan slim als je 9e binnen of 8e? Nou ja, voor het FK net. In die zin, daar springen de 16 beste senioren. Klopt. Maar ja, 14 dagen later hebben we het NK en daar doen de 8 beste Friese lepers mee. En dat zou die dan Ja. in eigen dorp in Burgum missen matten. Dus voor Age Hulder staat er wel Ja, degelijk wat precies. op het spul. Zo, dit is een betere insprong hier. Hè. Iris Bij de Biega. dames.
Dat liep het beter. Ja, het is wel een verschil, hè, die topklasse of senioren. Het liefst wordt wel gewoon in de topklasse zitten voor het Fries kampioenschap. Want dan springt ze eigenlijk in het, in het hoofdprogramma. Knaap trouwens. Ik wie even... Dan springt ze eigenlijk in het hoofdprogramma. En dan wist ik was springen, maar om de finale te halen. Ja. En oors dan is het toch een beetje de afstand del zetten. Thomas van der Goot bij de jongens. Oei, miste laatste klimslag. Ja, dan kun je de sprong alsnog misleren, hè? Ja, hij zit zelf. Volgens mij valt het mij, maar het is altijd een schrikken. Het is zo raar op Nee, dat liep op zich liep al goed te gaan. Alleen nog, valt er als een pommel al uit. Ja, hij mist hem gewoon finaal met klimmen. Dan of je binnen te gretig. Ja, klopt. Kan gebeuren. Nou, hij stekte toen even op naar de presentatrice hier, Jong Klaskenauta. Die is als speaker actief in deze wedstrijd. Ten teken dat het wel goed kwam is, geen blessures gelukkig. En hij weet natuurlijk, ik ga nog 2 kansen. Dat ken nog wel. Dat brengt u op de eerste batte bij de famkes bij Manon Koehoorn van Snits. Lept van de afdeling Driels. Achter haar de coach, Auke Sielstra. En Ken Manon. Die zak het ik voet. Ja. Ja, ik zeg, ze krijgt bij de onren al even nijmeten of de onlooplengte al hier klopt. Dat zal inmiddels zeggen dat wel goed nijmeten. Maar goed, dit mislukte wat. En met het weeromloeken van de stok zie je de touw los. Dus ze moet even de pols weer om... Jesper Demmer, die ziek het natuurlijk ook nog wat een weg in. Maar dat gaat falikant mis. Het zal een combinatie worden van de stok misschien wat te 4. Maar hij hier echt net een geweldige loop. Nee, de snelheid weer wat uit. En dat hij wel nodig om die polstok oer de derde punt te krijgen. Hij is een van de 3 broers. Zuiderstraat die laat alle 3 per jaar opgesprongen. Nou, ze hebben thuis een afspraak als iemand per jaar springt om over langs de weg. Maar ze hadden nu alle 3. Sjerbe Galeman is correct in de oerensklasse, noteerde nog 15 meter tol. We zitten voorlopig op een tweede plakje mee. Maar ja, dat ben natuurlijk geen afstanden bij Joen de finale maar Helly Ziller bij de senioren. Lisse van der Knaap noteerde bij de famkes Nies correct 12 meter 70. Voorlopig een tweede plakje achter Hanneke Westert die tredje 26 noteerde. En dan, Jere. Michiel Seinster. Zit mooi in de stok, maar... Dit leek het op zich net raar, maar... Je hebt echt iets te snel hoor, hè? En dan leek het alsof we rijden hier. En dat we dus, de matten willen opdroegen. Daar rijdt het al. In een bui. En dan moet in zo'n hasten de matten oprollen worden. Om ze zo vol mogelijk droog te houden. En zullen we toch even geduld oefenen met de wedstrijd. Want ja, die vraag krijgen we wel eens binnen 4 lebbers van Zoeker. Dat ze net met Rijnwetter springen willen. Nou, dat had een duidelijke reden, Hannes. Hè? Daarom had het net ken met Rijnwetter. Ja, het begint eigenlijk al met de oren. Als de baan al glad is, nou, dan haast minder grip. Dus doe ik het minder goed afzetten. En ja, die pols die is natuurlijk lieke glad als wat. Waarbij dat eigenlijk, zodra je hem vast haast al naar beneden liedest. Dus, ja, die wordt super glad, hè? Ja, en het risico op blessures en alles is groter. Dus nee, dat mag je gewoon net willen. Maar jij krijgt dat het 4 minuten niet wordt in deze bui. Dus dan mogen we maar even vol lullen. Nou ja, dat brengt u bij de mogelijkheid om even het klassement erbij te klikken. Ben je in de gelegenheid dus om een laptopje erbij te zetten, dan zoek ze zie je eens even op de site van de pbholland.com. Daar staat net alleen nog de live uitslagen van deze wedstrijd op. Maar dan kan je ook even terugklikken naar Biegelix, het kopje klassement. En in dat klassement dan moet je even ziekje onder FLB, het Friesk Lepersboom. Dat brengt dus bij het totaalklassement. En als we dan even beginnen bij de topklasse, dan staat op dit stuit de Boppe on Sietse Bokma. Hij noteerde oer
de zo'n beste wedstrijden in totaal 138 meter alven. Arne Galema staat er tweede, die staat op 137 meter 30. Ja, dat is een verschil van 81 centimeter. Hij mag dus nu 82 centimeter verder springen als wat Sietse Bokma docht. Dat wil zeggen, de zo'n afstand die Sietse nog in het klassement had, is 9 meter alven. Nou, tel daar 82 centimeter bij op. Dan zit je al richting de 20 meter wat Arne nodig had. Wil hij Sietse Bokma A voorbij gaan en dan moet er nog maar hopen dat Sietse Bokma zelf net verder springt. Nee, En dat klopt. Brandsma is daar de nummer 3. Die staat nu op een meter als 2 achter Sietse Bokma. Maar Nat Brandsma had als meeste afstand 18 meter 48 staan. Nou ja, die kan dus echt 2 meter erbij. Dan zit er op 20 een hele meter. In potentie kan hij dat. Dus zelfs die zou nog een aanval op die Friese trui doen kennen. Ja, nee, klopt helemaal. En vanuit dan komt Jan Teren, maar dat scheelt gelijk al 3 meter. Dus dan maakt het wel heel raar in. Ja, ik denk dat Dus, Sietse, Arne en Nart, die moeten Joert uitvechten. Ja, is misschien nog wel even goed zo'n klassement. Dat zeiden ze al, we opbouwt op de zo'n beste wedstrijden. Ja. Springers had 3 voorrondes sprong en de beste sprong in die voorrondes die telt voor het klassement. Ja. En vervolgens worden dus de beste zo'n wedstrijden, dus de beste afstand per wedstrijd bij elkaar optelt. En als we dan de volgende wedstrijd beter springt dan in vaggende zo'n wedstrijd, dan telt het er gewoon bij op. En dan had je dus die leegste afstand die is afskruist. Het is Joert Big League's wedstrijd nummer 12. Ja. Dus elke leper had nu nog de kans om nog 1 keer de minste afstand van het klassement nota voor te crossen. De beste zo'n blauwe oor. Ja, nee, dat klopt. Want het verschil was toen kreeg zij dus tussen Sietse en Orne. Dat we 81 centimeter zijn. 81 centimeter. Alleen nog Orne zijn leegste zelfs is 18,49. Dus als daar 81 bij opspringt, dan hoeft het dus net eens een 20. Dan zit er dus op jongetje heel, dan is het er al. Ja. Of jongetje 40 eigenlijk. Mits Sietse niks. Mits Sietse er niks. Ja, klopt. Sietse die maakt het pas weens die Ja. als hij verder springt als 19 Dus- halve. Maar Arne maakt het al weens dat hij verder Klopt. springt als 18,49. En Nou, dat- daar zit natuurlijk haast een leuk spanningsveldje Dat in. kan dus heel vertekenend wezen, want in theorie kan het dus wezen dat degene die pas let in het seizoen in vorm binnen, die had dus een legere afstand om aan te schreeuwen. Die kennen in wezen hoe ze net in zijn wedstrijd te winnen, maar als ze een legere afschreeuwingsafstand hebben, dan pakken ze meer meters in totaal. Dus dan kan je alsnog het klassement winnen, wil ze de wedstrijd net eens hoeven te winnen. In theorie kan Nat Brandsma in 1 wedstrijd nog 3 meter erbij springen. Ja. Dan leidt er wel op 21 heel. Ja, Daar nee, leidt precies. hij per jaar nog boven. Ja, dus klopt. Theoretisch kan het. Nou ja, en Orne hier En- natuurlijk bijvoorbeeld met Koningslepen die 21 meter hier in zijn 4e sprong en die telde dus net voor het klassement mee. Nee. Oors dan hier, hij nou dik de leiderstrui hoor. Maar goed, Ik denk trouwens dat we straks met extra belangstelling naar Nat Brandsma zien kennen. Want de kans dat die jong heel fier springt, liep het mij grut. Want die jongen die zweeft, die rent op een wolk, op een roze wolk mag ik zeggen. Want hij en zijn vriendinnen binnen een manje. De grutske ouders van dochter Marin. Die is dus gelukkig voor hun, daar zit er nog een beetje in, nog voor het FK gebeuren. Dat is gelukkig achter de rug. En meestal ben kersverse heiden die zweven dan een paar weken trotlaan. Dus het Ja. zou samen kennen dat Nart je het vleent. Nou, jammer joh. Die mag We zijn wel los gelukkig. Laat er even uit. de short je gelijk in Burgum. Ja zeker, die stap gaat heel langzaam over. Jelmer de jong die springt gelijk goed. Ja, dit is een mooie opening. Ja, super. Dan hebben we inderdaad maar een paar minuutjes onderbreking gehad. Ja. Moeten we hopen dat het daarbij blijft. Ik heb het gevoel dat het idee En zo Jelske die Jelske zit er net Terpstra. heel lekker in, maar op zich nog wel een prima afstand. had wel van wijdbeens insprong. Ik weet niet of het nieuw is. Ja, het viel me nu even op. Nee. Ja, maar het is een mooie gymnastische doorzwaai. Michiel Silstra die krijgt in die jongens topklasse. Die zet keurig een 15 meter 21 del. En zit er gewoon voorlopig keurig tweede mee. Ja, nee, dat is een prima afstand. De top 3 die mij straks terug naar die finale. Die finale gaat dus puur om de dijtitel. De dijwinst telt net meer mijn klassement. Maar het is altijd leuk om daarbij te wijzen vanzelf. Ja, zeker. Bij de senioren zullen we nou
Daan de Vries al kleersteen. Uit griep. Traint op sport op het heden. Nog een keer in de week ook. Fitness, klim, wakeboarden, kickboksen, van alles. En vierlepen natuurlijk. Sportieve Dus knaap, hè? ja, hij doet op het heden van alles. Maar die echte uitzitters, die had er nog net zo Nee, vaak. Hè? nee, klopt. Dat mag nog. Dit liep het wel goed echter. Alleen dan zit die stok correct wat te vier. Dat is jammer, want hij wil wat draaien. Ja, klopt. Ja. Nee, krijg net. Dat brengt dus op de middelste batter bij een jonge man die hem de Oren weekend in de kiekersprong had in Burgum. Want hij mij zoent Burgum hemzelf de prijs nemen. Douwe Abma. Ja. Hier nog nooit verder was als Santje 51, maar die hebt er daar in één keer 8 meter 63. Ja, precies. En stelt hem daarbij ook zeker kandidaat voor het Fries kampioenschap. Maar Nou, sterker nog, er is net één jongen die het zang heeg PR had. nee, precies. Dus hij is in één klap topkandidaat. Ja, We zullen zien dat het een uitzitter weer of dat hij echt zo goed is, maar Ja. dat hij in vorm is, dat had er vlinder weekend zien letten. Dit weer een... ja dit wie net die farm die er in Burgum staan litten. Dus dit wie gewoon even een mislukt insprong. Maar leer, Ja, Zagrutskos en Paul. Ja, weekend, daarom. want hij is de omkezezer van Rimmer Atma. En hij kan nou eerlijk sinds zijn omkezezer min PR leidt verder als niet om. ja. Rimmer kwam eer als senior en dan hadden we het nog goed aluminiumteamperk. Ja, Tot klopt. 1844, dat weer toen een hele prima afstand. Ja, zeker. Sint-Wurg springen de jonkjes dat. Ja. Dat is de ontwikkeling van de sportwest Ja. met de carbon situatie. Nou, ik zou die sprong van Rimmer nog geregeld voor me. In 1998 werden de toen Nederlands kampioen ook in Burgum. Ja. Ik wie daarbij en ik zag me nog geregeld waarom op beeld. En dat is eigenlijk de jongenskongers van Nou, waar ze Ja. toen sprong. Ja. Ja, die sprong die wie ik wel fantastisch, hè? Maar die horizontale uitsprong. Ja. Hè, in Burgum is het nou, die skongen een beetje wat hoger. Je zit er wat, ja, dat carbon dat is wat minder, zwiet wat minder, dus je bent er wat sneller boven. Het had wel echt een hele grote verhoring in de sport teweeggebracht. Ontiegelijk, Dus, want alle accommodaties moesten precies. uitbroeien worden, verlengd worden, de regels moesten onscherpen worden, want het kon net meer binnen de perken houden worden. Vroeger zijn ze Aad de Wit, die sprong toen oer een jongetje meter, een jongetje 41, nou dat wordt nooit weer verbeteren zijn. Nee, en eigenlijk is dat echt nooit verbeterd, want het is net Net te maar vergelijken. nee. Nee. Volker Velstra. Die had echt een goede insprong, maar ik bij hem kennen Pols wel wat verder staan. Wol de eerste oorlogsklasse Ja, nota. zul je er bij de 16, 30, 16, 40 springen. Nou, dat is hopelijk een dat goede het start beginsprong. zijn in Ja. die groep, want we komen hier natuurlijk net van 16 meter Nee. sprongjes. Nee, Eigenlijk, Hannes, wil ik wel weer eens een keer een 21 meter zien. Ja. Maar we maken er één van zien dit seizoen. ja, klopt. Het is Dat wat. is de Hollanders dat al 6 keer verlekt wordt. Ja, klopt. Toch 4 verschillende mensen. Ja, Oh, attentie voor de oren topfavoriet bij de jongens. Arend Veenstra yes. won in het begin alle wedstrijden. Ja. 6 op Riegen. Ha. Toen begon het wat te haperen. Ja. Had intussen wel een PR van roem over de 8 meter, maar biedt nou dat Douwe Abma verder ken. Ja, en Arend Veenstra die ziekert nog eigenlijk weer een beetje om die vorm van het begin van het seizoen. En die had wat moeilijkheden bij de insprong. Werd er heel vaak onmiddellijk al scheef gaat. Ja. Wat doet hij technisch net goed? Nou, maak hem eigenlijk nog even goed op nice in die sprong, maar volgens mij zitten er gelijk bij de insprong al omheen. Hij hier in ieder geval net met de handen lekker, dus Ik weet wel dat er de pols heel vier voorstaan. ja. En dat er een grote zweeffase had en daar zit natuurlijk een risico. Ja, sowieso, ja. Dat Ja, je maakt mag de spring net makkelijker. Nee, je moet hem wel horen kennen. En in het begin dan hield hem inderdaad elke insprong en dan kun je klimmen wat je willen. Hij sprong elke wedstrijd een Ja, daarom. En soms wel draaien in een wedstrijd. Ja, Tot 1827 toch? ja, daarom. Maar dat weer in het begin van het seizoen. Ja. En we komen nu in de fase van het seizoen dat de haarprijzen verdeeld worden. Dus hij had nog even wat huiswerk. Ja, klopt. Maar dat maak ik wel. Ik bedoel, hij springt nog maar een hier, of tenminste in de vrij eerste diep ook, klas. hoor. Dus ik bedoel, Hilde van der Wij uit Sint-Jabek. het hem nou goed. Hij zit helaas te 4. Dat is heel jammer, want zij hier een perfecte insprong nou, hè?
Ja, en dit is toch ik wil een kandidaat hier op het FK in die Ja. groep voor het podium. En die heeft nog eens een keer een perfect insprong, maar hij is de volgende springer, Alweer Vonk. Zak het een beetje en let hem dan eigenlijk de leek los. Springt dan de tweede keer wie het voor Joer. Dat is jammer, want... Hij kwam nou net eens in de buurt. Nee, van de de snelheid wie er wat uit de laatste stappen. Hij keurde er nog wat net aan, maar... Het lijkt eigenlijk- hij vlug begint met een oor in. En Ja, hoe dichter klopt. bij de stok, hoe stariger het gaat. Het Nou, maakt hij wel vaak had er zit maar nog 12 lietse stapjes en op een of andere manier zit het science in hollen dat er net uit gaat komen en dat er weigert. En ja, ik ben jaren mee bezig geweest, of tenminste hij is zelf er al jaren mee bezig om dat dribbeltje eruit te krijgen, maar ja, op een of andere manier slaagt het hem net. En ja, dat is Maar ja, dat, zonde, want dat is de basis voor je sprong, zo'n loopinsprong. Ja, bij de jongens die het werk leer, Germ Terpstra, dat is op dit stuit nog altijd de leader in die groep, maar die 1653 in de eerste sprong. Ja. Ja, als die nou een beetje starig en een beetje rechterhoog gaat, dan ken die al als jonkje. Hij had de eerste afstand van de hele wedstrijd, verder als alle oorlogsklassen, ken hij misschien die 20 meter wel haast nog een tikje. Ja, Als de loop goed is. dit is goed, dit is goed. Even een hapering, gaat dan wel weer richting de 16 meter, maar Maar dat kost hem een dikke slag, Ja. dat gliedje. nou, hij gliert inderdaad in de tweede slag wat. Ja, of met de voeten, ik weet het net. In ieder geval, de grip even kwijt. ja. Kijk, als wie het rubber nog een beetje wiert of zit er een wierd plakje. Ja, klopt. En het is net alleen nog dat je dan zeg maar even weer op nij beginnen moet. Maar die stok die jouwt weer gang vooruit. Je Ja. wil je hem oors misschien wat meer achteruit loeken. Dus het scheelt inderdaad wat zij minimaal een slag. En dat is wel het verschil tussen die, nou ja, 15, Tussen 16 en 16 een en zandje meter, ja. Maar dit is het plakje wel. Misschien nog een tikje verder, maar goed, net een heel soort verder in het wetter. Want Hij weet wel verder, maar. ja, hij zit er goed recht in. Hij gaat weer keersrecht, dus hij is in vorm. Nou, En dat is, twee kandidaten staan klaar. Ja. En ik ben vooral benieuwd naar wat doet Hanneke Wester Ja. van Snits Ja. studeren. Zij had al het Nederlands klassementsrecord verbeteren. Het hem nou goed. Dit liep het erop. Dit is Dit is een hele krachtig. goeie, hè? Dit is een hele goeie. Huppakee. En er staat geen maat Ja, ja. op Hanneke Wester Ze dit springt seizoen. meer dan een 1,20 meter denk ik verder aan het baltje. Dus dit liep het erop. En we zien er zoveelste natsprong bij de overgangsklasse. In de oersklasse gaat Fijke Stellingenwerf te wetter, maar wij binnen heel benieuwd wat er op het boord komt van Hanneke Wester. Want zij had al 104 meter 23 Ja. in het Famkesklassement. Dat is een dik Nederlands record. Ja. Eerder als Sigrid Bokma van 2016. Haar meeste afstand die ze nog steen had is 14,44. Nou, daar is ze dik overheen en volgens mij. Dus wat komt er op het boord? Nou, 14,79. Ah, dan pakt het al wel wat centimeters erbij. Ja, alweer verder. En ze had al gesprongen, hè? Ja, zeker. Ja, Maar wat is die in vorm dit seizoen? zeker. Ze slingert de 15 meters eruit. Kwam in Burgum nog tot een nij PR van 15,81. Ja, Dat die is in de voorronde. Hier ze dat in de finale doen. Dan Dan- hier is het koningin. ja, ja. Want Marit van der Wal was koningin met 15,80. Ja, Het zijt iets over de het niveau. krachtsverhoudingen Ja, en ook over haar kansen straks op het Ja, FK zeker. voor de glazen lepster. ja. Want als het nog nooit voorkwam dat de Famke de glazen lepster wint. Nee, toen bestierde hij nog net. Nee. Dus ja, het famke wordt het toen wel die, dat wie Anne het Leijen had. En die het zelfs Klopt. 2 keer op Riegen. Ja, ja, Die wie toen ook 15, 16 hier. ja. Alleen nog toen bestierde de categorie Nee, famkes haast nog helemaal net. gelijk. Ja, Die wie had 10, 4 vooruit. ja, Maar die hier het helle was. Die hier hem zelfs de wisselprijs houden mochten. Als hij er toen best was. ja, hè? Die wie er toen nog net. Gelukkig is die er nou wel. Ja, ja, en De meer dan glazen terecht. lepster. En dat is ja, de equivalent van wat bij de Mali de zilveren pols is. Van de vierste sprong van de dij. Ja, Is de zilveren lepster, de glazen lepster, dat bij de vrouw. Dat brengt dus bij Jos Bethlehem. Ja, de nummer 2 in de oorlogsklasse op dit stuit met die 1553. Gaat dat in deze sprong dan gebeuren? Ja, goed, Nou, die mag wel een stukje verder kennen. wel een beetje klimmen, maar de klimstokjes zijn Maar dat voor mij- komt er nou net uit. Nee, als hij achter de stok komt, dan, ja, dan pak je hem eigenlijk niet lekker. En dan Nee. moet je Ik kan het volop constateren dat Germ Terpstra, weer,
daarmee die 1653 gewoon de eerste van de wedstrijd is op dit moment. Ja, maar ik met zijn tweede sprong is er net voor mij nog het eerste. Ja, alleen nog Volkert Velstra. Die kan Oh niet ja, strekken. 1632. Hartstikke moeilijk. Ja. Ja, nee, klopt. Wat dat betreft is het nog even wat ziekje naar het juiste plakje. Berber de Vries. Weet je wat zo'n vraag is? Berber had het nou goed. Zie, dit liep het er meer op. Dit liep het heel goed. Alleen nog wat scheef. Dat is jammer, want Nou, nou het van liep het goed. Dat Ja. speelt wel wat omklaaien en wat Ja. omklaaien. Maar zij zal deze sprong nog wel één keer doen willen en dan riocht. En dan zien we nou Hidde de Jong uit Burgum bij de junioren. Of bij de jongens bedoel ik. Ja, kan die er nog wat bij springen? Hij maakt er jocht. Ja, dit liep het erop. Dit liep het mooi. Alleen nog... Nee. Jammer. Vertrouwt het net. Sjocht Nee. naar beneden. Sjocht die ranen op maar komen. Die wetterranen. Ja, daar wil je net opkomen. Nee. Je moet er of roemel heen of op die loslitten. En hij kiest voor veiligheid. Ja. Heel verstandig. Je moet wel zeker weten dat je iets aankomt. Want anders dan is die ranen gevaarlijk. Ja, en daar maakt het nou Thomas de Groot. Een kleine jongen die krijgt met de laatste klimslag uit de pols voel. We hopen dat er nou de focus wordt hard. En weer een topsprong en meidje. Het baltje leidt in ieder geval op een mooie afstand voor hem. Dus Ja, mooi richtpunt. Veel natsprongen. Balsje leidt iets aan met ter indicatie van de eerste sprong. Nou ja, dat is ook de bedoeling dat het zo volle mogelijk op die afstand leidt. Alleen maar een afstand springen. Ja, en voor sommigen is het inderdaad deze wedstrijd alles of niks. Om echt voor de stapsprong te gaan. Sjebbe Galema noteerde 15-12 in zijn eerste ronde. Achter hem Rutger Piersma. Die zo'n haast vergeten, de regerend Fries kampioen. ja. Woon één wedstrijd verleden weer, maar wel de belangrijkste. Ja. Als je in je matten winnen, dan wist ik echt wel Dat welke. niet, Ja. Dus hier is in elk geval nog één week Fries Ja. kampioen. En waar weet wat er doet, hè? Want Ja, nee, zij is het. we krijgen bij de vrouw je eerst Iris. Iris Wiebenga. En Iris die Nee. liet de voeten bij de insprong wat hing je. Weet dat ze net gelijk omhoog gaat. En Sjebbe komt er in de Op buurt een lijn, van de ja. 16 meter lijnen. Maar zal net helemaal tevreden zijn. Nou, volg even de sprong van Michiel Seinstra. Die zit nog, of Zijlstra, die zit klaar voor de onderin. Ik denk dat dit Thomas van der Goort is. Oh, sorry, dat bedoel ik. Ja, Thomas. Uit Warkum. Ja. Namens het Heidenskip. Het hem nou weer goed. De klimslag liep het goed te gaan en oei. Nee. Los, ja. Ja, balanceert op dat derde punt. Ja. Dat is wel de ideale situatie, maar dan mag je... Hij mat wel hoor. Ja. Oeh. Ja, we zeggen wat wie het, met Koningslepen dat Rutger Haanstra inderdaad die stok op een prachtige manier nog wist te corrigeren. En Rondje om een stok, hè? Rondje om een stok, ja. Dat is normaal een kunstje van de Hollanders, maar dat kan Rutger Haanstra ook. Ja, Op social media weten ze hem te vinden. Dat is, het is zuiverhaast acrobatiek. Er zijn net volle leppers die het vermogen hebben om in die klimfase nog echt een goede correctie te doen. Meestal Nee. is een beweging van een holle of een jerm Nou ja. fataal in je briek, maar hij kreeg hem toch klopt. weer. Ja. En ze zijn altijd, dat is een kunstje van de Hollanders, want daar sprong daar ziet de pols altijd niet in de blauwe drek en daar trok ganger langzaam door de punt. En hier is dus meer tijd om te corrigeren. Nou, je zult misschien ook wel in Burgum hebben, dus nog een drainzone op de bodem, waardoor dat het eigenlijk nog iets langzamer uitgaat dan op orenaccommodatie soms. Nou, en dit soort, het helpt zeker. En je echt juist in dat corrigeren, haast misschien nog wel een fractie meer de tijd. Dus, het gaat om fracties van seconden. en het is ook gewoon een kwestie van dwan en onvielen. Als je denkt het wordt niks, dan wordt het sowieso niks. Nee. Ja, als die sprong al verlen is, dan kan je het altijd proberen. Lessen Lessen, dit lijkt het heel goed te gaan. Oei. toch nog uit koers. Jammer. Ik vind het toch lastig om te zien, hè, hoe vier dat ze het koers gaan. Ja, Zullen we nou naar Agen nog even? Zijn tweede sprong. Dit lijkt het al wel beter te gaan. Agen gaat richting de centimeter. Ja, dit kinderbroeken, ja. Ik zal even in zijn klassement zien
wat hij steen had als zoande afstand, dat is centimeter 9. Hij zit maar een dikke 30 centimeter achter Jarno Hoekstra, die straks in de topklasse springt. Dus ja, hij als junior sprong hij al het Nederlands record van 2041. Precies, hij kent het makkelijk. Dus qua dat, in potentie moet er dat kennen, maar komt het eruit? Agenhulder ken, denk ik in elk geval, die Santje Nieuwtje aanstrepen. Oh, Michiel Seinstra had weer een mislukt insprong. Totaal niet de controle bij de insprong. Hij duwt hem daarom eigenlijk een beetje over het mooie punt. Heel hol in de stad. Dan wacht je nog even op de afstand van Agenhulder. Dat is heel erg moeilijk om de stad. Ze hebben allemaal noteerde en is correct 1598, dus haast 16 meter. Stiert er naar mij stevig op het tweede plakje. Stier, mag ik zeggen, want Agenhulder is er vanzelf wel ingegaan. Ja. Maar wat komt er op het boord? En het is wordt vooral straks spannend naar Ares in tweede sprong, denk ik. Want hij wie de eerste sprong wierd. Ja. Deze gang redelijk snel oer het derde punt. Hij weet, ik maak hem 4 of 10 centimeter verder in het wetter zetten. Had ik dan met deze oren in snelheid precies dezelfde sprong weer te kopiëren. Dat scheelt me oorlslag. Ik hier centimeter 30 voor Agen. Dat is een mooie sprong, maar ik denk Hij net pakt dat al wat centimeter, maar dan ja, niet genoeg. nee, ik denk het net. Alcohol dan bij de meisjes. Zo, dit is Mannen. wel een hele goede insprong. Dit lijkt het. Oei, oei, oei. Van hond niet. Stop. Ek weer scheef op het laatste stukje. Ja. Aan de andere kant schreeuwen. Dat doet hij letterlijk ook. Dat zijn er wel veelbelovend, doet Ja. maar zeggen. Ja, ik zal altijd een beetje over de vraag, hè. Klim je snel door, ga je versnellen of ga je een beetje vertragen zodat je een goede uitsprong kan maken. Nou, er zijn maar een aantal rippers die echt een hele mooie uitsprong kunnen maken. En die daar ook echt nog afstand mee kunnen maken. Gelukkig het centje skient weer. Ja. Het is eigenlijk haast blakstil, dus Ja, er zijn dit- helemaal geen excuses om net vier te Nee. liggen. Maar goed, doe het maar even. Wil mijn computer toch wat komt? Ja, het enige excuus voor de zinnen wijzen. Hinder het nou weer wat te fel is, maar ja, dan is het nooit goed. En je moet met alle omstandigheden kunnen omgaan. Iedereen had er in wezen les van. Dus Jelme de Jong nou. En Jelme die kan aardig klimmen. Alleen die pols zit wat dicht bij hem. Het is een lange jongen en hij had er straks wat meer snelheid in zijn oren kan creëren. Dan kan die pols ook nog wat verder in het water. Maar goed, hij had het de andere kant. Hij had het denk ik voor zijn klassement neer te horen. Jesper Demmer. Nou wel een hele goede sprong maken. Hij had de pols stil, dit liep het erop. En shot even hoe verder gaat. Er staat nog een meter, maar ze hielden even contact. En er staat ook een stok in zo'n, dus dit weer eigenlijk best een gevaarlijke situatie. Ja, op De zich. rapper moet eigenlijk wachten tot die stok het zoonbed uit is. Ja, nou, als ze maar even contact had en in dit zit geval, erop ja. Jesper die zegt dat er stie en ze zeggen elkaar even nog en vaker liep het de raden dan het jet. Dit ken ik wordt gezichtsbedrog weg. Ja, klopt. Maar goed, je maakt de risico's natuurlijk Je net moet opzien. even goed naar elkaar communiceren inderdaad en dan voorkom je dit soort situaties. Dus je bij de famkes nou Jeltske. Ja, En Jeltske mijn Terpstra. het kennisleer, toen sprong zij en Germ, haar broer, zeg maar beide een persoonlijk record. Nou, Germ springt nou echt weer goed. Maar we hopen dat Jeltske nou echt beter inspringt. Zo, dit liep het echt heel goed again. Dit liep het erop. Hoppakee! Ho! Dit liep het er weer op. Dan weer een uitpersoonlijk Ja, record. ja. Ja, de varren. Je komen we voor, Hans. Dit liep het erop, ja. Zulke En we sprong. zeggen het correct al. Hè. De eerste sprong, toen ziet ze er met die insprong een beetje scheef omheen. Ja, Toen vregen de commentator al van is dit iets nice? Maar toen zei ze nee, dit is niks nice, dit hoek net werd er aan. En nu bleuren ze er gewoon perfect recht achter. En dan is juist dat ze die stok gewoon recht op de derde punt stuurt. En dat ze de tijd krijgt om te klimmen. 4 meter precies, nou super. 14 meter en daarmee mijn stip op het tweede plak achter Hanneke Westert in die groep.
de Grutske liedster. Hele goede sprong, ja. Ja, keurig, hè? Nou, Douwe Abma. Oei, oei, ik heb oei. nog helemaal de mist in. Nee, Nog daar baalt er correct zelf genoeg. van. Weet zelf ik net de werd online om zijn reactie te zien. De eerste sprong wie al een mislukt 10 sprong. Nou een mislukt 10 sprong. Ja, hij is nou in één van de eerst de Ja. favoriet. Ja, misschien is dat het wel. Misschien jou dat toch wat oren druk. Zo, oorschool hij altijd in de achtervolging op Ja. Arend Veenstra. Ja, ze is Maar het nou maar. zit ze naar hem te zien. Nee, klopt. Misschien docht het wat maar ik weet het net. Maar vaak is zo'n loop-insprongssituatie is wel iets. Misschien is er juist wel in vorm. Je begint er sneller te rennen. Je weet al hoe het al wat mat. En misschien jou het vertrouwen hem juist nog wel meer ontspanning. Waardoor dat je nog sneller begint te rennen en net uitkomen. En dan had het weer invloed op die insprong. Nou ja. Dus moet je altijd alles weer onscherpen. Ja. Nou, dan. Zit krijgt dreigend in de pols, gang wierd. Dan willen we hopen dat er nou hetzelfde doet, alleen dat die pols dan wel hoe derde punt hier. Loopinsprong is perfect, maar maak het er eigenlijk dezelfde sprong van. Helaas voor Daan. Ja, je wollen vanzelfs die pols recht ophouden, want hoe rechter de stiert, hoe beter het klimmen eruit komt. Ja. Daar zit ik de tijd winst, want een sprong is soms binnen zo'n 8 seconden al voorbij. Maar ja, hoe stariger je oorbeginnen, dat scheelt 1, 2, 3 slagen soms. Ja. En dat is het verschil tussen een topsprong en een goede sprong. Ja, het vertekent ook wel, ja, want ik geloof dat de tapsprong van Jacco, die zit ook op 4 seconden. Dus het is maar een fractie. En dan kan snijden in, dan maast in die tijd maar ongeveer zo'n meter klimmen. Ja. In die pols van 3,24 meter. En dan moet er ook nog een keer recht toe gaan. Dus het moet alle jaar perfect op elkaar aansluiten voor die tapsprong meidje. En ja, dan moet de loopinsprong wel goed wezen. En hij moet nog eens een keer op de goede plek staan. Nou, dan zien we nou bij de jongens Arend Veenstra. Ja, Nou, die had zien wat de concurrentie die hij had. wat kan die? Shot dat Die maakt oer de 16,5 meter liggen, Ja. wil hij nog winstmeid in het klassement. Nou, dat klassement, dat wint hij wel. Hij Ja. staat haast 6 meter voor op Douwe Abma. ja, daarom. Nou, dat helpt hij hier niet meer in. Laten we eens even hopen dat er gewoon een goede loopinsprong had. Hij maakt zelf Oren is goed. Op zich zit er wel goed. beter, Gits Cave. Nee, maar het is het nog net. nee. Wat voelt hij nou op? Nou, het lijkt erop dat er wel genoeg snelheid had op zich. En hij had hem echt wel, maar hij kan hem nog net recht sturen. Dus ik heb het idee dat er de laatste stap nog iets meer omhoog moet zijn. Waardoor dat er zeg maar, eigenlijk meer zijn snelheid in hicht omzet. Hij rent er nooit wat te vol in. En zijn hoorn zit er wat on voorbij. Zijn heup zit er wat on voorbij. En dan ga je gelijk inderdaad naar links. En dat is zonde, want hij had wel de kracht om hem met deze snelheid Ja, te pakken. Ik had het idee dat hij nog steeds net wit werd zijn limiet leidt. Want hij springt volgens mij samen gemak roem hoe die centje meter. Waaide ik samen hoe die 8 meter. Ja, klopt. Ja. Sprong toen heel onbevangen. Maar het lijkt wel dat de piekerfase een beetje onbrutsen is. Nou, ik had het idee dat het net. Ik had het idee dat het bij hem meer gewoon een kwestie van aanpassing is en wat technische tips. Dan dat het lichamelijk is. Maar. Ja, zo is het maar. Je haalt altijd een periodes dat het in één keer wel en dan weer net. En, Maar goed, de FK is horen we samen. ja, hij had net een heel soort tijd om nog dingen om te passen. En ja, het levert wil je nou nog even wat een lekkere serie deel zetten. Wat voor het vertrouwen gewoon goed is. Ik kom nog even waarom op Janske Terpstra. Die steert op dit stuit ze zonde in het klassement bij de Famkes. Haar minste afstand voor het klassement wie Alve 96. Nou, dan Zo. kan je nog een fitje binnen. Dan pak je dus meer dan 2 meter. Ja, en dan doet ze het best. En daarmee klimt zij gewoon richting plakje 6-5. Ja, en daarmee is En het zij gewoon. zal mogelijk nog wel mij willen naar het NK. En dan Ja, moet je in klopt. de top 4 zitten. Ja, en dan had ze nou al hele goede zaken verdienen. Goed, hoe het aanst komt bij die klassementen, dat kun je alle keer weer omvinden. Morgen ek buis op de website. Dan wordt de PD-regeling duidelijk. En de ploeg die het haar kwalificeerd had voor het FK. Hilde van der Wij. En heel de mat loslaten. Dat is de nummer 3 in het klassement bij de Famkes. Moest verder als Tolve 87 om dan wat winst te meiden.
En daar komt ze Joert net ontdaan, want zij Nee. moet staan op 10,29 en 2 wietsprongen. Ik denk dat het NK nog wel erg dreig gaat worden voor Jeltske. Want volgens mij moet ze dan 15 meter springen en dan mag je de rest er niks bij springen. Maar ze is nooit. Ik bedoel, als die sprong krijgt ze ergens, dan zou het juist ik nog wel voor die dat er nog een extra klimslag bij zit. Zij had intussen 14,81. Ja, precies. Dus Ja, nee, ze kennen het dan wel. is Ja, het gotje Ja. naar de 15 meter net zoveel meer. nee, klopt. Nou, dan zien we even naar Alwin. Die had Joet nog geen 15,80 sprong. Die had volgens mij 2 keer wiet sprong. Alwin Vonk. De man die het als jonkje al 18,44 sprong. Zo is nog Germ. Ziet Germ het krijgt Terpstra. dit liep het echt weer goed. Oeh, dit is beter denk ik. Oei. Echt Germ mist de top. Nou gaat er een misslag op het Ja, laatste slagje. jong, maar dat just altijd. En dan denk je, nou komt hij en dan ben je al iets te bot met horen ding bezig. En dan is de focus even fjord. Alwin Vonk. Alwin gaat weer Nee, zwemmen. Alwin, dit is traaie weersprong. Nou ja, daarvoor kom je natuurlijk net naar Nee. de Sjerk. Nee, Spietig, dat zul ik spietig. zelf ook weten. Maar ja, die Germ, ja jongen, het is de laatste klimslag en dan ben je al sap bezig met je uitsprong. En dan druk je hem dan met je voet en je zil hem pakken en dan maar alles even kloppen en dan, ja, dan val je er gewoon uit. Het lijkt En, simpel, maar het is een heel technische sport, Hannes. ja, er komen zoveel dingen tegelijkertijd bij Sjen. Er En is ik- zoveel mensen hier nog. Ook een stukje timing en inschatting. Alles moet even kloppen. En op zich diert het hem wel bij Germ. Maar die laatste slag, dat ja, ontkwam hem even. Ja. Beter nou dan op het FK. Want als Precies. dit de winnende sprong op het FK geweest, wie je dan... Dan best heel zoer. Ja. dan best heel zoer. Hanneke Westert. Comfortabel onder leiding in de Famkesgroep 14,79. Dat beschut alweer een nieuw klassementsrecord. Maar ken daar nog wat bij. Want ze rottelt de laatste week in die 15 meters er links en rechts uit. En ik verdenk haar ervan dat ze dit seizoen die 16 meter dan wel eens onvallen kan. Zo dat je al kennen in Griepsjerk. Loop is goed. En no maat ze loslaten. Nee. Deze stok zit er 4. Maar ja, je maakt wat gok uit je richting die 16 meter wol. Ja, ze ken ik ook. Hè? Ik bedoel, Ja. De record is men binnen, het eerste plak is binnen. Precies, voorlopig. ja. Dus pak het maar als bonussprong en ze weet, ik ga straks nog 12 finale sprong. Dus het kan best nog Joert. En ons bewaren ze het maar voor het FK, zeg ik altijd. Want dan ben we er met 5, 6 camera's, kunnen we dit alle hoeken weer heljen. Als je het echt goed waan willen, doe het dan op het FK. Dan lezen wij het van jou vast. Brengt u bij Fijke Stellingwerf uit Koudem. Ja, hij krijgt als Alwin al 2 keer te wetter. Ja, ze krijgt weer volgens mij de onger in snelheid. Dat er nog wat uitdraan. Nou, we zullen het zien. Concentratie. Achter hem is Bram Galema, de man van Vlinier, die het alle records bruts. Fijke Stellingwerf. Ook 2 keer nat. Maakt hij dan nu een klapper of gaat hij weer te water? En hij scoort een hat-trick, maar dan wel een verkeerde. Ja, de man ben op zwemles, joh. Van mij de treden al in de senior na die... of in de oergoksklasse, die zeg maar 3 keer zwemt. Jan Jilder daar bij de Zo, dit leek het beter. Oei. Ja. Is de stok even kwijt, hè, de laatste slag. Had een beetje moeite met uit de stok komen. Tikken. Je zag eigenlijk toen hij uitsprong had hij... Zonder dan toch zenuwen werden. Hannes, Ja, Ik weet het of net. schrik dat hij Ik- niet in zijn heeg zit. Of Ja, aantrekken. ik weet het net. Ik vond dat er... ja, hij kwam met klim een beetje raar uit. Hij ziet wat te leeg met de handen. En hij drukte hem wat met de voet fjot. En dan... ja, dan gaat de pols alleen maar van je al in plaats van dat je zelf naar voren... Ja. Hij schrok misschien ook wel een beetje van de hecht of zo, heb ik het idee. Maar Je ziet het er mooi hier, hè? Ja. En in die gang er toch nog recht hoor. Ook Jan En had weer... ja, de eerste keer dat je haast stilstaan en zo heeg zitten, dat is van een protteleerpers toch even een... het is een apart Schrikkelijk gevoel. moment, Het is want- gewoon een apart gevoel. Oeh, dan zou je niet nog heen binnen. Ja. En dat werkt ik wel eens verlammend eerst. Ja. Nou, Berber de Vries van Mantgem. Lept voor de afdeling Weensum. Stiert tot nota op het zande plak met 10,65. Maar ja, kan volle verder natuurlijk.
Nou, een mooi PR zou Fiona wel leuk wezen voor haar. Dus hier krijgt ik wel Berber een de aardige Vries, sprong. dat is op dit stuit de dame op de 4e plak in het klassement. En wat doet ze nou? Ja, dat is een goeie stuk sprong. beter. Goeie sprong voor Berber. Zij had als zonde ongestaan steen 12,54. Pakt er wel wat bij misschien, Jood, maar Soort correct verder wijze wat denk je? ja, het zit er wat om. Het is net een protte, maar het is wel zo. Het kan straks elke centimeter kan Ja, goud worden. zo is het. Met zijn neus dicht. Kijk, dat in deze. Nou, hier even zien wat hij doet. Dit is al een stuk beter. Joris. Hij zit mooi in de stok, maar iets kleine klimslagen. Nee, Kan met de uitsprong zijn voeten ook nog wat meer naar voren gooien. dus Piekster out, die had je al tips aan hem. Nou, vooral hoe zijn klim en uitsprong. Dat is eigenlijk gewoon zonde dan. Jos Bethlehem. Als Bethlehem dan maakt, ga je dan En Jos direct zwemmen. Acrobateert, maar Nee, krijgt de man bal haar net. Nee. dat die volgend jaar in de tweede net naar de oorderde punt. Ik ben benieuwd dat die topklasse straks wat meer de hoerenkant helpt. Ja. Hey. We gaan om het nota zeggen en schrijven in een santje metersprongje van Ja, Aage Hulder. het is nog matig. 30. Ik vind het wat mager. Ja. Bij de vrouwen is de eerste sprong 14,79. Dat is aardig, maar zo ben dit seizoen wel beter vaak over de 50 meter westen bij de Ja. Vlamkes. Nee, klopt. Bij de jongens, ja, die 16,53 van Gerp. Ja, het is net. Koen had er net echt uitbouwd, nee. Maar Het- ook daar is al 8 meter sprong dit seizoen. Dus klopt. in Ja. verhouding blijven de vierde afstand nog een beetje achterwege. Mag ik zeggen. Ja. Ja, en die Germ sprong inderdaad eerst 16,53. De tweede sprong, toen hier er volgens mij even een misslag in de tweede. Maar de tweede klimslag en de laatste sprong miste de top. Dus beide sprongen wie een wol oer de 16 meter was. Dus op zich is hij wel in vorm. Maar ja, je moet inderdaad wel de stok vasthouden. En dat is wel toevallig, want we zijn aan het begin van de wedstrijd volle mis insprong. En nou ja, nou zie je wel vaak dat meesten de pols missen de laatste klimslag. Ja, ja. Dus ja, laten we hopen dat het nou beter is. Hier is Wiebenga. Geert die dan. Nou, die gaat in ieder geval droeg naar de andere kant nou. Die is ook al 2 keer, maar over 20, ja, daar komt ze in het voor. Dat brengt us op de middelste batten weer bij Thomas van der Goort. Dan krijgt wie het. En dit liep het wel mooi. Nou. Hopen dat er hem nou wel erop pakt. Trok klimmen, al Yes. meidje. En dan Jos die laatste klimslagen worden wat zwier. Hè? En een Maar- zakje eruit. Ja, maar hij hier in ieder geval nou wel vast. Hij voelde net zo uit zijn eerste sprong uit, maar. Nee. Dus wat dat betreft al een verbetering. Als zo'n deze jongens iets nog meer on klimtraining doen, dan springen ze zo nog een stuk verder. Tjebbe Galema. In de Tjebbe had hem oorlogsklasse. nou echt net door de derde punt. Had ik voor besjongen joer. Ja, blijft staan op 15,98. Dat is voor eerst het vierde plak, mag ik Ja. zeggen, bij de senioren. Ja, werd het eigenlijk nog wel wat om is de sprong van Hagen. Misschien kunnen we die nog een Ja. beetje volgen hier. Want ja, ze krijgt Santje zo'n 30. Ja. Pakte wel wat, maar net genoeg. Nee, dat levert hem nog geen plak in de top 8 op. Zulke het eens uitrekenen wat er springen moet? Ik zal voor die even het klassement voorzetten op de senioren. Dan zullen wij op het 9e plak Aage Hulder met een totaal van, even scrollen, 123 meter 94. En Jarno Hoekstra staat op 124 meter 30. Dat is 36 centimeter verschil. Nou, hij had van Santje Njoontje had hij Santje 30. Zeg maar een 20 centimeter had Ja. hij weer ompakt. Ja, dat is Ja. net genoeg. Dan Nee, moet nog klopt. eens een keer zo'n slingerke bij. Dan had er hem. En dan zit er Ja. in de wachtkamer. Santje 54 moet te springen. Dit liep het door een hele goede sprong te worden. Maar ze zijn even zien heren. Ho! Jongen! Ja, ja. Dit liep het erop. Daar komt hij, jongen. Hele mooie sprong hoor. Een kleine Lisse van der Knaap. Ja, ze klom mooi trouw, hè? kon je zeker wel. Dit weer eindelijk weer eens dat we gaan kennen. Want die dame Ja. die woon vliegen hier de eerste wedstrijd. Maar rekkert er fort blesseerd bij. Mist het hele seizoen. Nou, dit doet ze knap, hè? Poeh. En nou meldt ze haar gewoon weer waarom je daar Ja. in de top van die Famkesgroep.
Stier al treden. 19 voor de 14 meter nieuwtje van Lisse van Zo, der Knaap. nou, En dan zit ze dat gewoon is twadde. een klapper, ja. Ja, dan pakt zeker wat meters. Dan is de Jelske Terpstra weer voorbij. Ja, in ieder geval derde plekje. Nou, Michiel Zielstra. Heel Zijlstra. Uit had Eerstem. nou echt een betere sprong. Het begint nou een beetje te rennen alweer, hè? Ze weten nou in de treddensprong ongeveer weer een stok steen kan. En Ja. er komt een beetje verbetering. Nou, leven zien het aanget, nou ik weet. Zandje 54. Hij moet ongeveer 15 centimeter verder springen als het baltje. Ja, hij moet eigenlijk gewoon achter Hij weet waar de stok op moet staan. Had er het maar... Hij moet naar Nee, die ja, 18 dit meter liep dan. erop. Nee. Oeh, Och, en dat wordt hem net. dit is zonde. Ai. Vol naar het FK, net naar het NK. Nou ja, daar staat dan op reservelist. Op reservelist, klopt. Maar dat is toch wel verrassend, mag ik zeggen. Want Ja. Agen is in potentie toch echt wel een topklosser. Ja, zeker weten. Had een soort train tot het begin van het seizoen er toe moeten komen. Is dat er nog hier er toch een weeromval. Ja. Maar ja, dan mag je toch even... Een pittig hier natuurlijk ja. in de privésfeer. ja, klopt. Telt alle keer mee, maar... Ja, zeker. Allemaal cool worden dan. Maar nou een koe horen met de famkes. Je hebt ik naar die line daar. Ja. Ja, die vrouwen die famkes, mag ik zeggen, die lieten een hele aardige wedstrijd hier zien in Griepsjerk. Dit is de laatste reguliere competitiewedstrijd. Daar komt een respectabele afstand op papier. In de top 3 zit zelfs al oer de 14 meter en dat is in de famkescategorie gewoon prima. Dus jij bent zeker van je plekje op het NK. Nou, dat zal ze blijven zijn. Ja, en dan gaat we natuurlijk mee als reserve gaan we gaan. Maar ja, dat is een minder. Ja, oren heren, hier we dan wel eens dat het FK nog mij telde in het klassement. Maar dan hier we een oor seizoen, een Ja. oor opbouw. Ik zie er nog wedstrijden tussen. Maar dat is dit hier dus net zo begrepen weer van de technische leerling. Ook alweer een beetje opgesloten. Maar we worden, nee, Joert wordt het klassement bekend en als je dan bij de beste 48 zit, dan mag je FK springen. En zit je bij de beste 24, dan mag je zelfs NK springen, naar alle gedachten. Ja. Jelmer de Jong. Dat Nee, was een talent uit Oh, ja, Jelmer de Jong. jawel. Jelmer zit er een beetje leeg in. Helaas. Ja, ik ben even niet naar waarom dat er een coach uit Burgum Ja, achter staat klopt. en hij springt voor... Nou, dat komt omdat Weensum. de coach van Weensum nou op het dameskons zit. Juist. Of op een famkeskons. Die moeten de krachten even splitsen. Even- en dan krijg je even vanzelfs opdelen. even Ja. skippen van een collega coach. Precies. Ken alle jaren in de vierleerwereld. Ja. Nou, we zullen zien. Concurrent van elkaar, maar we helpen elkaar natuurlijk ook. Ja, daarom. Zullen zien wat of Jeltske nog verder kan dan die 14 meter van krijgt. Ja, Ziet prachtig mooi in de stok. Als ze diezelfde insprong als Krek nou doet, dan hopen we dat ze de stok eens even uit kan klimmen. Ik blijf het zeggen, ja, ik vind Jesper Emmer ook altijd onvoorspelbaar. Nou. Dat we zo in één keer met hem wat zit er nog in het vet voor Jelske Terpstra? Zij sluit de derde ronde aan in die famkesgroep. Die batten wordt dadelijk vrijmaken voor de vrouwje. Kan zij nog een keer zo exploderen? Het een, afsluit. Ziet er weer mooi uit, maar het gaat nog wat te vlug. het een iets minder goede insprong als Krek. Twijfelde ik even van, oh, mat het nog? Maar toch een hele netjes wedstrijd, hè? Ja, Met ja. een derde plakje. Ja. Dus zij gaat mee naar de famkesfinale. Ja. Nou, Jesper Demmer. Op de seniorenskons of Het de zal- oergangsklasse. Ongeluid projectiel betiden, want hij kan heel veel leppen soms. Dit helpt er net. Maar dat helpt er Joet net. Nee, Daarmee helaas ook niet. mat loslaten. Bloed steen op 16:30. Voorlopig het derde plakje in de oergangsklasse. Op de middelste stand bij de jongens. Daar staat Douwe. Nou, douwe op maar eens even zien. Twee mislukte sprongen qua insprong. Even zien of we een goede tip kregen had om dat op te lossen. Niet veel stuks gesprongen deze wedstrijd. Oren is snel. Alleen een beetje in de Komt goed uit, had hem nou wel goed. Nou, Dit af liep maar. het erop. Nee. Nou, dit, hij, in ieder geval weer een beetje weg. dit, qua Hij gaat net insprong mee naar de liep het, finale, nee, joh. nee, Nou. nee. Nee. Nee, hij staat gewoon zonde.
draaide er mij zijn rechterschouder bij de insprong nog een beetje omheen. Maar hij hield hem op zich wel. Dus ik vond het wel van de 3 insprong zijn beste sprong. Alleen nog ja, hij springt lekker goed wie het. Dus daar keert er niks voor. En zo ben je de prins van Burgum. Ja, En zo ben je de nummer zoon in jouw eigen categorie. En zo wordt kennen dus hen wegvliegen in die jongenscategorie. En dat maakt het soms ook wel zo spectaculair. Hè? Want Ja, het is een precies. hele leuke categorie om te volgen. ja. Met verschillende winners. Maar Douwe Abma, die zal toch even onderslag maken van de week. Nog even Ja. een paar trainingjes op Nou, scherp. en het liefst even een training inwezen. Juist. Dat je even weet van, hoe lang moet die loop hier, we maken op letten. Want ja, ik bedoel, Burgum is een totaal horen scoren zoals Griepskerk en zij is het ook met Weensum. Ja. Dus je wil het toch even weten waar er op dat plak maat. Dus Nou ja, alle leppers krijgen de gelegenheid om in de weken voor het FK te trainen in Ja. Weensum. Daar ben Jan van vrijmaken. En de mensen die denken dat ze voor de medailles gaan kennen, zullen dat ik zeker doen. Die stond het vroeger ook al. ja, altijd. Maar er wie ik wel gewoon die net voor de medailles meegang, maar gewoon voor de sfeer meedienen. Ja. Ja, tuurlijk. Het is toch altijd een speciale wedstrijd. Hè. Je weet het maar nooit. Hè. Nee. Dus Vrije Rutger Piersma maar. ja. Ah, Rutger die de Dijs toen de wekker werden, hier het idee al ik wil voor het Fries kampioen zijn. Hè. Dus Ja. Net in Leodem. Net in hier maak ik op het scoreformulier. Nee. Maar hij die het al. Nou, Daan. Daan de Vries. dan maar even terror in en de kop omhoog dwan. Trosswaaien. Ja, deze sprong. Nee. En dat, dat is dan ziet er in net die in. groet al de derde hattrick met wie het sprongen. Ja, En dan blijven die toch echt wel onder hun niveau, hè? ja. Nee, de seniorengroep die is dit hier net in optima forma. Dat geldt echt voor de topklasse, waar toch de topafstand een beetje achterbleven nog voorlopig. Zo Ja. noemen we dan eens een topspronkje, maar in de breedte is het niveau aan de magere kant. Klopt. En dat wie ik voor een grutpad te zien in de twakamp, waar vooral de seniorengroep meters verspillen aan de Hollanders. Ja, wat dat is, ik weet het net. Nou, ik denk dat degene, zeg maar, de top 3 die gaat nou voor de echte topsprong, om het zo maar te zeggen, die wil nog verder. En dan is de kans dat een 20 meter sprong makkers is dan gewoon Lietser. Ja. Omdat het richting Ze de gok eigenlijk 22 meer, wordt. Ja. Nou, de marge van fouten wordt Lietser, waardoor dat ook de kans op een gewoon goede sprong, ja, een Lietser wordt. Ja. En dat had wel invloed op inderdaad qua breedte wat de sprong wordt. Arend Veenstra, bij de jongens. De man die de eerste 6 wedstrijden op Riga won. Kan hij zijn vorm van toen weer waarom vinden? De man is Serhuzem. Nee. En Nee, weer nee. gaat hij uit koers en weer levert dat niks op. Nee. Het En is dan echt zit ek Arend Veenstra gewoon net in de finale. Nou, dat wordt nog een spannend verhaal. Poeh. Dat zet de hele prognosemachine voor het FK toch op een kop. Want de beide topfavorieten Douwe Abma en Arend Veenstra hier in Griepskerk net eens bij de finalisten. Nee. Dat jouwt misschien die oren jongens weer hoop. Ja. Voorlopig is Germ Terpstra derde spekkeper, want hij is de vierde bij de jongens met 16:53. Als Ja. tweede eindigt er Michiel Sielstra van eerst hem. 15:93 en derde is daar Jelmer de Jong van Tjom, heel verrassend. 14:94. Als Ja. dit in wezen Max is, dan had net een soort mensen de toto goed invult, denk ik. Nee. Volkert Velstra. Volgend maakt het echt een goede Maak sprong er nou. nog wat moois van dan. Hoppakee. Gaat nu een beetje naar rechts. Dus, Had een beetje een aanwijking naar Jos. Stier al tweede met 16:32, maar is net voorbij het balsje van Age Hulder. Die stond aan 30 en zal dus bij de tweede plak. Oh, wacht je maar, wat de zo'n topklassers doggen die straks op die batten komen. Waarvan de beste 5 uiteindelijk naar de finale gaan. Ja. In alle categorieën hebben we nou 3 sprongen hoorn en komt er nou nij volk op de batten. Op de vierde batten van jou, daar zullen we dadelijk de senioren topklasse. Maar als eerste Jan Terenhout, maar nou in het midden. De junioren, maar als eerste Stefan Dauma. En de vrouwelijke topklassers, daar beginnen we straks met Femke Brouwer uit Arem. In die klasse is Maureen Poys. Oranje Sneun in Burgum. Spietig nog blesseerd rekken aan de ankel.
Zij had 3 van de 4 ankelban afsquat en 1 insquat. Morgen worden voor haar heel jammer is het seizoen ten einde correct voordat de grote titelstrijd komt en zij hier juist de vorm met de pakken. Maar zij is dus aanmeld en dat houdt in dat Terza Bosma uit de tweede klasse als nummer 9 van het klassement terugscoot. En in elk geval mij naar Weensum naar het FK. Maureen, beter skip en hopelijk is er takken seizoen weer bij. Die staan 32 en er kan nog van alles gebeuren natuurlijk. En Femke Brouwer is de eerste die in actie komt. Dat zijn klassement shirt. Dat weet je nooit. En dit is Ook die wedstrijd. Nou, een degelijke eerste sprong voor Femke, maar ik meer net dan dat. nee, Witse Zelweg. ik zal net tevreden wezen. Stefan die mag nu daar staan. Steven begint. Kijken wat hij kan. Die zet je gelijk een hele goede sprong, Del. Dit ligt erop voor Stefan. Een beetje scheef. Komt Springt. haast voor de vrouwenscours. Ja. En dat is natuurlijk net een goed Nee, teken. nee, Dan ben je nee. een heel lijn uit Qua koers. hechten liep het op zin en zodra, maar Nee, dat je maakt een zijn worjocht. Dat is een beetje jammer. Bij de senioren gaan we kijken naar Jongen, nee, hanteren auto. Had een goede sprong. Dit liep erop. Zil je richting de... Nee, hij gaat scheef. Get Ik ek een zou eind uit zeggen, koers. gaat je richting de centimeter, maar nee. Ik kan me herinneren dat hij een keer uit het buitenland kwam en hier... Nee, Jan Terenauta is op dit stuit de nummer 4 in de topklasse. In het klassement. Canada, Oostenrijk. Steert 5 meter achter op de leader Sietse Bokma. Ja. Jan Terenauta kan nog wel een 8,42 meter Joert eventueel afschreeuwen, maar ja. Meer dan 2 meter wint er dan met mij, denk ik. Dat is al een heel brotte en Ja. dan is hij nog steeds Ik ben benieuwd of hij vierde. volgend jaar het sector nog gaat afstappen. Maar wel in de goede helte van het klassement natuurlijk, want daarmee is hij wis van deelname aan het NK. Volgens mij ben je best wel positief over. Nee, van het klassement gaat het Joert in die topklasse tussen Sietse Bokma, Anne Galema en Nart Bransma. Die treien die zullen nog de strijd omgaan voor de klassementsprijs. Ja, dat is toch een prijs hè, aan het einde van het seizoen, want dan ben je Ja. de middelsjongen de beste van het hele seizoen best. Ja, zeker. Nee, dat is Als je die inderdaad... jongens won had, Ja. ben Ik je hou me junioren? een keer als junior, toen stiek ik nog 3 meter achter. Toen moest ik elke wedstrijd die nog kwam, moest ik 8 meter springen. Dat was toen al heel 4. Ja. En in de laatste sprong van de laatste wedstrijd, toen slag het me alsnog. Dus dat was voor mij toen wel echt een prachtig mooie wedstrijd. Wat kan Pieter Pieter, ik leek het wel heel goed in de pot zitten. Met zijn even stap te pakken, hè? Ai, ai, ai. Dit leek het super goed te gaan. Alleen nog een beetje uit koers, hè? Ja, maar een heel lekker begin. Ja, zeker. Klimt Wat? heel snel. Als dit stokje dadelijk recht gaat, Ja, dan ja. denk ik dat ze echt richting de 15 meter Ja, takken. zeker, zeker. Nee, een heel goede beginsprong voor Pieterik. Pietrix Westra. Laten we net vergeten dat die Vliene hier nog Fries kampioen Ja, is bij daarom. de Famkes. Is dus eerst bij de Fralië en zit gewoon keurig erbij. En Peter Faber zakt een beetje mij het insprong. Plaatselijke favoriet. Ja, De man uit Aldenhoven, hier een lid van de afdeling Griep Sjerk. nou en dan een klassement leider op een schoons, Sietse Bokma. Hij kan natuurlijk ook zelf uitrennen, hè? Ja. Ik bedoel, wie had er hoeveel jaren op hem inrennen kennen, maar als er zelf nog gewoon een topsprong maakt, dan wordt het alleen maar dreger voor die man. Ja, won ik al 3 wedstrijden dit seizoen. Ja, dus, zeker. had ik net voor niks die trui om mijn schouders. Nee, hè? En is wel een hele degelijke springer. Dus En hij kan dit hier misschien voor een heel mooi, uniek plaatsje zorgen. Want hij is Frieske jongens en Frieske Ja, juniorenkampioen. zeker. En Soer dus echt nog. dit leek het in ieder Jurres. geval heel goed te gaan. Alleen nog heel scheef. Heel Heel scheef. gemakkelijk. Ja. Nog een roemlijn uit koers, maar het, Ja. het straalt er al. De vorm is er. Ja, hij zit net heel lekker in de stok. Hij zakt gelijk wat naar beneden. Maar kerst zo'n klim was je dat er een heel soort nou ja, krachttraining dingen had in elk geval. Of tenminste klimtraining. Want dat geeft hem altijd een makkelijk aan. Ja. En ja, het gaat gewoon heel eind uit koers. Hoor. Dan wie dat ook alweer richting de 9 meter west. Hè, maar dat je zo makkelijk al die Ja. 18 meters deelt Ja, kennen, klopt. Ja, dan zit dat wel snor. ja. Nou, bij de Famkes, bij de Fralje mag ik zeggen, want intussen jet zei ik al bij de Fralje. Femke Ja. Rispers uit Niehoven
Ek een thuiswedstrijd voor haar, dus Ja. hier in Griepskerk. Ik voormalig Nederlands kampioen bij de Famkes. Zit nou heel goed in de En pols. nou, Klimt laat ze natuurlijk zien ook goed. waarom dat is, want hier Ja, zet ze keurig Sharon. afstandel. We jaren het dat ze thuispubliek had, Jere. hè? Ja. Deze beginnen uit het jaste klappen. Had een wat dreig seizoen, zei ze zelf. Ik moest even ziekje naar de juiste insprong, de juiste koers. Maar Ja, had intussen toch een aardig klassement. Iemand qua timmeren. Femke Rispes. ja, en op een middelste secondes is Rutger Haanstra, de man waar we het correct doorheen, die zo mooi in Burgum de pols corrigeren. Stittel op, nou ja, concentreert zich nou voor zijn sprong. 13 meter en 93 centimeter. Trekje 93 voor Femke Rispes. Ja, en Mooi die beginsprong. staat in het klassement op het 4e plak achter Ja. Pietrix Westra. En daar gaat het dus nog wel degelijk om een NK-plakje. Hè? Tja, en Rutger die pakt hier al een hele goede sprong. Had hem gelijk. Dit liep het erop, ja, hè? ja, ja. Ja. Wat is deze money voor hem? De Ja, man hè? niet in Burgum nog een rondje maar staan Ja. gang. Maar nou liet het zien dat het ik zonder rondje kan. Ja, zo wil je hem eigenlijk dwan. En hij zet Ja. de druk op de schouders van Visse Broekstra. Daar bij die Ja. junioren. Nou, dit is een prachtige, mooie eerste sprong. Hij had in het klassement. 19 meter Oh. 29. Jongetje 29, dat is een... Nou, dan Super. pakt er haast oordelmeter. Want Santje 94 kinderen afschreeuwen. Ja, dan wordt het ook nog wel spannend trouwens. Hey. Dan, En dan kroept hij naar Wisse Broekstraat. Die staat Ja. nog boven hem. Die mij ik nog. Maar Rutger Haastra die meldt. Nou, naar de Brandsma, de kerstverse vader. die gaat wie het. Van een wieke heidwan van een dochter. Marin. Wij zijn er zelf wel vleugeltjes krijgen. Maar dat zullen dan bewaren voor de tweede sprong, denk ik. Sigrid Bokma. Wie de vrouw in mij het antwoord op Femke Rispes. En die gaat weer een stukje verder, denk ik. 51, Hannes. Dat is... De afstand die Rutger Haanstra moet springen om Wisse Broekstra in te hellen. Nou... En hij springt nou een jongetje 21 jaar. 39. Ik zal even het scoreboard erbij pakken. Stefan Dama wie boeten de sector niet krijgt. 29 leert er. Ja, dan moet er nog 30 centimeter verder en dan moet Wisse natuurlijk net verder springen. Maar Ja. op zich, als toen is hoe makkelijk dat er deze sprong nou sprong, in de eerste sprong. Ja. Dan shock een onkomende sprong gewoon die stak even 15 centimeter verder zetten. En dan shock hem ook nou wil dat hele meter erbij springen. Dan is het even de vraag van wat dat Wisse natuurlijk. Ja, maar dat is Maar een mooie dwarsstrijd in die Het klasse. is net onmogelijk. Nee. Johannes de Goede, de aanstand van Sietse Bokma, die staat voorlopig in de seniorengroep op 18:44. Het oude PR van Remmer Abma Ja. van vroeger. Zullen we hier de Wietse die Wietse Steensma. shot op zich ook net. Steensma gaat in ja. koers. Ja. Nee, in die middelste batten, daar in die juniorengroep, daar is nou wel degelijk de eerste afstand leert van de jonne. Ontnota Rutger Haastra uit het Heidenskip. Hij kwam daar 9 meter 29. Ja, en dan zullen we nou Tessa Kramer hier bij de vrouw alvast Ja, staan. En dat werd ook nog een spannende strijd, toch? Tessa Dus- Kramer had de trui om haar Ja. schouders, maar die had in het klassement precies 10 centimeter voorsprong op Marit van der Wal, die het haar start. Ja, Dus dat wordt Joert misschien wel het duel. Waar Ja. wint het klassement bij de vrouwen? precies. We hebben nou even zien waar een leger afstand had om uit te schreeuwen. Maar goed, Ja, dat kan ik wel even voor die erbij pakken. Want dat is Marit. Maar dat scheelt haast niks. Oh, ik moet omheen. Sorry. Het verschil. Marit schreeuwt Ja, dat 14 scheelt 14 aan 6 en Tessa centimeter. 14 20. Dus dat net is niet niks. heel soort, nee. En dit liep net heel goed voor Tessa. Had het zelf ook hoor. Als ze Rent die heel eerste snel, slag maar- net te pakken had, dan Nee. is ze als een raket hoor. Want ze had 4 bij de snelste Ja. loop van het hele veld. En dan zullen we nog ondergalen maar bij de senioren. Dit liep het heel goed again. Oeh. Sjurre zo'n. Er komt er mooi hè. De Richting man in het vorm. jongetje. Hoppakee. En En dit is die wel... Komt op die line en ja. die line leidt op. Die zal op nieuwtje meter lezen. Denk Ja. het. Maar dit weer een hele makkelijke sprong.
Hij is wel de man die de laatste 2 wedstrijden duidelijk even snel waar de best is op dit moment. Hè? Ik praatte vorige week met hem en hij zei, ik had dit gevoel nog net gewoon sinds 2018. Zo. Wilst er in het erop nog Nederlands kampioen worden? Hij zei, toen had ik net het gevoel wat ik nou had. Nee. Dus op zich Ja. is het wel veelbelovend. En, Hij won de NWM over de 20,5 meter. Hij won de Koning van Ja. Burgum over de 21 meter. Ja. Dat weer in de laatste beide wedstrijden. Dus hij is wel op dit start, denk ik, de te kloppen man in de topklasse. ja, sprint je door een jongetje meter die hebben we krijgt. En pakt dus metertjes voor het klassement. Ja. Want Ken aanschreeuwen. Hij pakt in elk geval weer een hele meter. Gerben Brouwer uit Aarden. Oh, die ging even staan over het Fries. Nee. Die maakt er helaas een Gerben Brouwer die doekt in de plomp. En ik ben benijd. Ja, ben je mooi even ontrekken wat je springt. Jongetje 23 voor Onne Galema. Ja. Daarmee had er een junior Rutger Haastra nog correct voor. Ja, precies. 6 centimeter. een beetje praten, maar hij Maar het is precies wat Hannes zei. Als je een wedstrijd hier niet kennen, maar zo'n gemak, Ja. dan weet je dat je de stok een mooi stuk verder kent. En dat beloofd wordt voor het vervolg. Ja, Tessa Kramer hier trekt je in 32. Nou, daar wint ze niks mee in het klassement. Maar Marit van der Wal, die heeft best wel die maakt 10 centimeter goed meidje op Tessa. En die moet dus springen 14 meter 20 Ja. om de leiderstrui uit te nemen. Nou, dat springt ze gewoon bij op een training met Ian Hoorn. Maar ken ze dat Jutek? Nee, deze bullshit krijgt een beetje te vier. Ze wegen het krek te Dat vol, is hè? net lekker om mij te beginnen. Maar ja, Ze weet wel, als er een punt komt, dan hakken. ja, precies, dan het ze hem. Maar, Safie wie er net. Ja, en bij de topklasse staat Claire Jarno Hoekstra. Die zal toch wel wat noffelijker ziek helden in de wetenschap dat Age Hulder hem net verbiljept is. Nee, klopt. Dus de kans dat hij op dat 8e plakje staan blijft. is Jarno, groot. oh, dit liep het heel goed again. Nee, hij Oh, stopt hij te gaat klimmen. hij gaat de verkeerde kant uit. Ja, helaas. En dan zien we volgens mij dat het verschil tussen Orne en Sietse Bokma op dit moment nog maar zo'n centimeter is. Ja. Daar komen we Dus voor. Spanning en Dat, sensatie. dat wordt spannend inderdaad. Alhoewel, ik maat Sietse die hier trouwens kreeg ik nog wel een aardige sprong. Dus die had er echt al iets bij sprong. Nee, nee, maar niks. nee, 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 maar hij die is maakt oer een jongetje meter halve springen om en wat te En winnen. dan Sjors dat, dat het nou wel spannend wordt waar meer gemiddeld erbij springt. Ja, hij heeft er nog wel wat achter. Nou, spannend wordt het echt op de middelste batten. Want daar staat Claire, de man die het vliegen hier bij de jongens Fries kampioen wordt. En nou dus als eerste Iers junior al in de Frieske leiderstrui lept. Hij had vanzelf zien dat Rutger Haanstra weer heel makkelijk oer die jongetje meter heen wapperen. De dames die zijn weer klein. Dus hij weet waar er aan toe is. Die wacht even. Want echt daar staat die leiderstrui nog op het spul. Leuk is dat komt te zien hoe verschillende techniek die jongens hebben. Wis had de pols heel vier in het wetter, rent heel snel en als er hem oer het derde punt pakt, dan springt er echt heel vier. Dus Rutger eigenlijk iets gecontroleerder is net het goede woord, maar iets rustiger onrent en de insprong altijd makkelijk pakt en echt de winst met het klimmen pakt. Technisch heel En de begaafd. uitsprong, ja. Wie wist is het wat wilder, wat roeger. Maar het Nou. ben wel raken klappen. Ja, Wisse die scoot met het klimmen. Zak het nou bij de insprong wat en ja, dan dat mat hier net en dan Nou, hij weet in elk geval dat die pols wel wat verder kan. ja. Iets in tweede sprong, want dit gang vierste vlot. Ja. Ja, dat is wel de jongeman die het als jonkje een PR had van 2022. Ja, en dat is precies. verder als het Friske record bij de Ja, junioren. precies. Dus dat zei het natuurlijk wel wat. Dus bij Dus hem weet je in elk geval dat het alle kanten naar uit kan. 16-7. Nou, wat ken Isbrand Isbrand Galema? De revelatie van het vorige seizoen. Dit liep het al goed te Ja. werden, maar Nou, het ziet er mooi uit, maar gaat Dit nou wat te eigenlijk vlug. snel en, Maar hij en Arne Galema ben de man die, nevens mij, van het hele Philip-peloton de polstok het vierste beter in staan had. ja, Isbrand had hem net voor mij het vierste. Die had hem Nog leuk verder op, dan Arne, ja. Ja. 12 op de vingers. En ja, dat is 4 wijd vierst. Maar de theorie dat als er bovenin komt en Isbrand springt uit,
Nou ja, dan gaat er in ieder geval dik over het Friese record heen. Ja. Alleen nog ja, voordat je daar binnen moet al het oren wel klappen. Juist. En de kans dat het klopt, nou ja, de marge van fouten is zo iets dat het... Het lijkt het haast een beetje op een latterij, ja. Nou, het is wel fijn dat je in ieder geval, voordat je vaak zo'n topsprong maakt, ga je wel al het senior-sprong gewoon die bijvoorbeeld daar correct voorzitten. Ja. En je moet wel het lekkere gevoel hebben. En nou, ik heb het idee dat het, of ik had het idee dat het bij IJsbrand echt nog wel begint te rennen nou. Alleen nog ja, het is wel 16 fijn. meter 91 komen we noteren voor IJsbrand Galema. Daar staat hij in de topklasse voorlopig treden mij. Maar hij weet bijvoorbeeld dat in de oersklasse alleen nog al een Agen Hulder al verder weer met die Santjes Ja. aan 30. Ja, Dus ja, daar zijn zullen we net volle waarde aan zijn hechten. afstand, daar zullen we net naar omzien. Bij de junioren staat klaar Riemer Dirk Krol. En dat is een man die wel degelijk kans maakt op eremetaal in Weensum. Ja. Had ook al wedstrijden gewonnen dit seizoen. Ken hij? Ja, dit leek het heel goed te gaan Serieus? voor Riemer Dirk. Sjurres. Hij shot even. Hop. Ja, ja. Ja. Hij springt je naar een Zwiet heel hem keurig heel tweede eind plak. nog uit de pols. Dit is ik hoor 8 meter denk ik. Ja, zeker. Ja. En dan doe je gewoon mee in deze groep. Ja. Wisse Broekstra noteerde 16 meter zoon. Nou, die is daarmee zijn tweede plakje nou wel kwijt aan Riemer Dirk Krol. Ja, dit is een 18 meter 4. 28. Nou, het scheelt krijgt een meter, hè, maar het Ja. Gaanstra. Klopt. Wie shot dat lijntje, maar dat vertekent een beetje. Maar Het balsje leidt op 19 meter Ja. 29. En dat is op dit stuit de te kloppen afstand. Ja. De regerend Fries kampioen Rutger Piersma. Wat Rutger kan hij zien letten? mij losletten. Oeh, Nee. klimt hem achterover. Nou, voor mij iedereen gewoon gang. Hij kwam er net om ta. Nee. Maar het zit het zin aan. Woller voor de prijzen meid, want dat mat hem ook wel op zo'n manier deel zetten. Alleen dat mat krijgt oerdere punt geen verzels. Want hij had de Pools iets minder 4 dan Nart en de Galema's. Maar de eerste ronde natuurlijk. En dan ben we alweer door de eerste ronde heen. Er kan nog van alles gebeuren. Nog heb ik de eerste sprong correct van Nou, Minne even krijgen we gemist. nog. Oh, Die sure, krijgen we Minne, nog. ja. Minne is de nummer 8 in de juniorengroep. Ja. En als Minne Smit bij de junioren zijn sprong al leveren had, dan Ja. beginnen we boppen aan en begint iedereen aan de tweede ronde van die categorie. Tussenstand voorlopig. Eerste sprong bij de topklassers. Anne Galema, 23. Eerste junior is justjes verder. Rutger Haanstra, 29. En bij de vrouwen staat op dit stuit op het eerste plak Sigrid Bokma krijgt oer de 14 meter 14 zoon. Maar die afstand die kunnen we haast alle keer voor het crossen, want daar wordt haast ongetwijfeld nog wel verder geleerd. Nou, we gaan zien wat Minne zult doen. Ja, ik zei een jongen die toch mooie uitzitters Ah, had. maar Soms het ook een kan niet rommel slepen, 8 hè? Maar meter. het kan Dus niet slepen. ja. Had wel eens een vreemde dribbel erin. Dat is echt wel eens een handicap van hem. Dat weet er zelf ook wel. Maar als hij die pols wel over de punt krijgt. Ja. Ja, maar kent hem wel, hè? Ja, klopt. Ik zie hem ook het FK nog wel winnen, ja. Het kan. Hij zit er En- zonder draai in. Zo, en dit Joris- leek het al heel Joris- goed te gaan. Kijk, Dit hier. leek het heel goed te gaan. Oh. Hoppakee! Hij is verder. Dik oer een jongetje. Ik denk dat er verder is. Ja, dit is een jongetje 40 ongeveer. Ja, maar dan is het ook een PR, denk ik. Ja, nee, maar ik zei het in Burgermal. Zei het in Burgermal. Waar gaat dit heen? Maar dit is zeker een versprong. Super binnen. Ja, en dan die Dirk, nu sta je wel weer echt voor. Wij zitten hier even met verwondering te zien naar deze sprong. Want wat wie die PR-nota? 18,64. Tje. Dat is ons Spaanders, want dit is een dikke jongetje meter. Ja, dat denk ik wel. Zijn handen bovenop de Ja, nooit is aan het worden. Ja, van harte hoor. 1 centimeter. Nee, nog 2 centimeter is achter Rutger, maar een dik PR van. In het plakje weer, ik las hem net, hoor. Ja, hij had het al even uitrekend. Jongen. Het derde plakje weer in het klassement, zei er. Ja. Hij wist wat er springen moest natuurlijk, dus nee, Nou, helemaal nou. fantastisch. Ik zei het al, hè. Hij Dan zei lijkt het, het je net helemaal goed, want Dus- wij toch dat verder weer. Ja. maar toen zei het mij in Burgermal. Hij zit er wat brik met schouder in, dat is ik zo.
Alleen nog na één slag werd er hem weer te corrigeren. Dat is het mooie aan de vierhebsport. In dat opzicht had West zijn eigen techniek wat ontwikkeld. Ja, Eigen stijl, ja. of West minder bedoel ik. Nou, men Maar zit hij- stevig op het derde plak. Hij de had een junioren. geweldig goede klimstijl en hij zwiept hem direct nog aardig via uit. Dus nee, super. Ik zorg dat hem in op het FK nog wordt man op deze manier. Hij steert treden in het klassement achter Wisse Ja. Broekstra en Rutger Haanstra. Maar hij steert nou weer roem voor op Riemerdur Krol, de nummer 4 in het klassement. En wat kan Jan Terenauta? Jan Teren die gaat iets te snel hoe Verbetert dit hem al. punt. Ja, ja. Ja, maakt een mooi sprong van, maar heeft nog niet de tijd die hij Maar het is nodig nog heeft. net Nee. ver genoeg om de concurrentie bang te maken. Of het hoger moet inspringen. Ik weet niet wat zal vast zijn tactiek. Met ook Nou, dan letten de junioren toch weer 2 junioren. een heel aardig niveau zien. Ja. Ja, en die klimstijl van Minne vind ik mooi. Hè? Want hij zit inderdaad bij de insprong hadden de handen heel eind uit elkaar. Dat is eigenlijk net zo hoe je het leren. Femke Brouwer. Femke maakt het weer een topsprong. Femke Brouwer. Huppakee. Juris. Oh, Op dat liep balsje. dat En liep dat erop voor leidt Femke. in de buurt van een 14 meter. Ja, ze krijgt hier de 12 slagen. Dit wien er al jou. Dat, Ja. Noteren wij 17 meter 92. Stefan Dauma bij de junioren. Ken die mij in dat geweld terren? Nou, die Gang. verbetert hem ek. correct naar links en nou naar rechts. Nou, Die is correct boeten de sector. Ja. Nou in elk geval een afstand. ja. Iets verder. Nee, Minne Smits van Weensum. Ja. Die zorgen die voor het eerste persoonlijke record hier op een jongen in Griepsjerk. 19 meter 20. Ja. Maar 2 centimeter achter Rutger. Ja, wat ik... Maar wel verder als Arne Galema Bigel is. Ja, zeker, zeker. Dus de junioren laten zien wat ze kennen. Ja. De senioren die blijven nog steeds een beetje achter. Ja. En die gaan in het verleden hier ook in Griepsjerk moest zetten dat je ook wel 21 meter Jawel, sprong ja, je kan heel veel sprong worden. Althans, haar zoon werd genoeg. Daar leidt het net om. Stefan Dauma hebben we afstand. Het wordt al een beetje koeler hier, een beetje bewolkter. Maar het is nog steeds droog, dus Het is nog steeds prachtig leefbaar. ja. En dan maar eens even zien, als Siets inmiddels wat centimeters erbij kan springen. Ja. Want ja, die had ons jongen dat gewoon Die zeg zit maar, hem op nog een 6 centimeter achter hem zit. En hoe makkelijk dat gaat. Ja, dan zullen we denken, dit gaat me nou net in de laatste wedstrijd nog gebeuren. Maar Hij had een heel skoft al die Friese truimers kouden. Ja, en dan is het klopt. wel heel zoer dat je hem de al de laatste wedstrijd nog Ja. inleveren in had. Hè? ja, je weet het net, hè? Want hij wil het FK, dus de trui gewoon aan. Ja, Nou, dat kan. nou, we gaan het zien. Dan mag ik gewoon nog 4 Jongetje Alve met erom voorbij wil er extra centimeters pakken. Dat Ja, doet er die nou bij better- deze sprong, Oeh, of net? houd er maar Get er niet op, scheef, houd er get er maar scheef. niet op. Nee, hij pakt, nee. Ja. Oei, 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 oei. Hij shot gelijk al, maar Jere had er niks aan. Denk het net. Nee. En dan had er Woldering nog weer. één sprong natuurlijk. Nou, die hoort Mat natuurlijk nog, maar Peter Faber. Peter Faber Bij kwam de net junioren. goed Oeh, uit die met de is oren. Nee, kwam net uit met de oren en Nee. ziet er net lekker in de terug. Bloed voorlopig op het 5e plak staan. 15 in die juniorengroep. Nee, ik ken nog net echt zien wat de vliegen hier wil die. Toen hier er een PR van dik over de 18 meter in het Heidenskip. Maar dat het dit seizoen nog net in de buurt kwam. Ja, Pietrix Westra staat klaar. De jonge dame uit Burgum. Eerste Iers bij de vrouwje. Vliegen hier nog Fries kampioen bij de Famkes. Waar ik alles Nederlands kampioen als Famke van Ontemeid CNIR of Tolwier. Ja. Had het dus wol in haar. Ja, en ken je lekker een ongeval doen op die liet afstand, want dat is nog maar 14-0 zo. Ja. Op dit stuit van Sigrid Ja, Bokma. precies. Peter Faber. Ja, de dames die doet nog even rustig gewoon. Bouw het op. Ja, die sprong van Marit, die zeggen toen heel dreigend uit. Ja. En Tessa die zit er inderdaad met die insprong een beetje raar in. Dus de Als die kanon... de eerste slag pakt, dan is bingo. Ja. Eerst Pietrix Westra. Ja. Want ik die ken roem over de 15 meter. Ja, Pietrix begon met tredje in 82. Dat liep op zich goed. En dit shot er op zich echt heel goed uit. Och, Oh, nee. oh, oh. Get naar Nou, iets achter. achterover. Nou, nog één sprong te worden voor Pietrix Westra Ja. om haar te verbeteren.
Stiert voorlopig krijgt op het 4e plakje, dus Ja. krijgt boeten de finalisten. Sietse Bokma verbetert hemzelf wel een beetje tot 1889, maar ja, geen winst voor het klassement. Nee. Dus die maken het wel spannend, Joert. Nou, we zullen zeggen een nartje en krijtganger al wierd. Toen hier er wat te weinig gang in de oren in. Ja. Nou, van de mensen die het letter inschakelen binnen, Nart Bransma zit er achter op een scones. Van een week, manje om correct te wijzen, is hij de grutske heidwan van dochter Marin. Tegeer met zijn vrouw. En hij had dus wat minder trainen kent, een beetje drukte van de orenkant, maar het zou best eens kennen dat hij jong zweeft van geluk op die roze wolk. Dus ik ben benieuwd. Maar hij zocht naast hem, Rutger. En Rutger sprong krijgt al die mooie joontje. ja, de eerste van de Gaat er wedstrijd. nog even wat verder zetten. Ken hij dat nog een Ja, keer? dit leek het wel heel Ken goed hij te gaan dat voor nog een Rutger. keer? Dan gaat er wel met zijn Ik denk, cabriool. hij gaat hem Nee. even corrigeren, maar het is, nee, helaas. Hij denkt, dit wil hem net meer. Dus die liet hem los. En dan zullen we Nart zien sprong. Wat kan Nart Bransma hier in Griepsjerk? Nee, Hoe het Nee, derde punt. nee, Kinderen nee, dat? nee, Nee, hij nee. gaat te vlug. je zou naar de kamer in de oren, misschien iets te langzaam begonnen. In ieder geval hier iets te volle oer bij de aanzet. En dus hij kwam wat oors uit als oors en dat er ook zakken er eigenlijk maar insprong. Ja, het is een En, beetje alles of niks, hè, maar Nart. In het begin van het seizoen had er 20,99 genoteerd. Ja, Haast 21 meter dus. Maar ja, hij won de NWM ik maar een keurig aanstaan. Ja. Maar het is ik heel vaak dat hij gewoon de finale net helpt. Nee, het nee, klopt. het is of alles of niks. ik Kijk, Nart vaak als er één goede sprong had of hij had hem een keer goed en dan is het vaak dat de loop insprong klopt. Ja. Ja, dan kan hij het heel goed kopiëren. Dat is wel een van zijn kwaliteiten. Maar nee, dit, je moet er even aan sleutelen. Of hij moet er sneller beginnen of hij moet de loop een beetje inkwartje waarschijnlijk. Want hij kwam er ook gewoon net ontdaan. Femke Rispens bij de vrouwje. Tredje en 93 noteerd, dus is dit Lieke krijgt goed. Ja, nog gewoon tweede mij. ja. Ja. En dit liep Maar het dat bij kan wel beter te verder. gaan. En komt dat een nou beetje dan? met Ja, klim, dat denk maar ik nee, wel, hè? Ja, zeker, Zij zeker. gaat oer het redenbaltje heen. En het Het- redenbaltje is van de vrouwje. Dat van de Famkes leidt naar volle vierder. Ja. Want die leidt op 14,79 van Hanneke Wester. Maar Ja. Femke Rispens neemt je de leading Ja, oer precies. voorlopig van Sigrid Bokma. Ze kleren ik nog een beetje fjot met klimmen, hier ik het idee, maar Ja. haar voert. Maar Weer nog net perfect. nee. Maar Ja, zij dat- joeg het al aan en zij had het gevoel, staar gewoon weer wat waarom. En de oude Ja. vertrouwde sprongen, zoals we haar kennen, die komen steeds vaker op het boord. Dus die meldt haar gewoon weer voor de medaillestrijd. Wietse Steenstra show nou op een middelste scons. Ja. Terwijl Orne allemaal ik even zien nou wat harders op een boom spuiten. En die wacht het even op een sprong van Wietse. Want je wil net dat de stakken tronkel komen of dat je uit de concentratie wordt gebracht omdat hij in je oor bijvoorbeeld scheef springt of zo. Ja, Wietse Zo, Steenstra eerst- die ken echt uitzitters aan, hè? Ja, Wietse is op zich echt een hele goede springer. Zo, dit liep het op Oeh. zich echt heel goed. Alleen nog Oeh. get scheef. Nou, dan is het goed dat ze hem wachten. Ha, Spietig, want spietig, ja. Want deze Pools die was net in de oren op die asje Nee. komen. Nou, ja, Arne Galema. 6 centimeter hè? Dat Hij scheelt correct. noteerde 23, maar hij maakt eigenlijk richting 30. Hij maakt hetzelfde dan als correct en dan had hij de Pools een beetje verder. En dan het komt op één klimslag om. Één klimslag meer of minder. Het scheelt gelijk een meter. Hij had Oren is wel weer goed, ja. Insprong had is een super en skansrecord, dit hè? liep het. Het zit er chin aan, maar is... Nee. Wat scheelt het, wat scheelt het? Ja, het scheelt correct te volle. Het En skansrecord Arne- hier in Griepsjerk is 21,16 meter en is van Arne Galema. Ja, klopt. Al jaren lien, maar het Ja. staat nog altijd. Zeker. Zijn persoonlijk record destijds. Of nog Toen steeds. al. Nou, Sigrid Bokma. Sigrid. Ken die de leiding weer Zit oppakken? wel heel hoog nou. Nee, Oeh, nee. Helaas. Lieke spannend. Ek die had de vorm waarom pakt in de rin van dit seizoen. Moest een beetje op gang komen, maar die zag ik weer ouderwets in vorm. En met driegende sprongen. Ja, het is ik net voor niks dat zij die Nederlandse titelverliening hier arresteerde. Sprong toen voor het eerst oer de Santje meter. Santje 08. Nog Ja. haar PR is dat ik. Mooi moment, omdat het waren op het NK. Ja.
Maar het is wel leuk om te zien dat nu de nummer 1 en de nummer 12 van de topklasse famkes nog verder staan dan de topklasse dames op dit moment. Hè. En dan ben we natuurlijk nog maar heel bij de 12e ronde, maar Nee, maar het zei het wel wat over het niveau van de famkes. ja, Onderschat ze net, daar komt een Nee, hele daarom. leuke lichting aan. Ja. Let het ik wekelijks zien. Zolang het ook is, kunnen we gewoon even springen. ja, en een groot deel van die lichting komt uit Weensum. En op een middelste jongens zullen we nog zo'n in. Wils bij de vrouwen je toch het gras uit Heidenskip komt. Ja, sorry, ja. Ja, bij de famkes, daar hebben we wel wat deelnemers uit Weensum. Ja. En die doen het ik heel aardig, hè? Ja. Je staat Gerben Brouwer. Wiels het hier al wel wat donkerder wordt. We hopen dat we het nog even droeg houden. Wat kan hij zijn tweede sprong? Hij had net nog een nappak. Nou, Jarno Hoekstra en op de middelste batten eerst Gerben Brouwer. Nee, Gerben Nee. moet hem loslaten. Gerben die Oei, ken- oei. Zien, tweede wie het sprong noteren. Ja. En Tessa staat ook alweer klaar. Die Zeker. shoppen hier wij krijgt net. Maar Ja, Tessa die hier krijgt een rare oren in. De laatste stappen dat ging net helemaal zo hoe het moest. voor haar Ze moest er bloeit zelf het weg moeilijkste omwijzen. om die al gruwelijke vlugge oren om te zetten in die eerste klimslag. Ja, Daar komt zo'n kracht op. We zullen eerst in de vierde nee Jarno Hoekstra. Jarno ziet er krijgt heerlijk in. En dit liep het echt wel heel goed te wijzen. Sure, Jarno is even. dat Jarno? Oh, Jarno dat gaat- Jarno? Nee, hij gaat te scheef. Oeh, Het zit het zin on en het begint ondertussen met de plansen. ai. En het komt niet bij mij bakken uit de loft. Dus heel vlug matten de matten weer oprollen worden. Ja, En moeten we toch weer even een verplichte pauze inlossen. Seconde, want ja, het wordt wel spannend, hè? er waard heel aardig leert, mag ik zeggen. Oké. Nou, Krijg op de ben, Gerrit de Boer. Eerst even schoolje. Ja, nou, ik zit al onderwijs in de auto. Ik denk van nou, ja, wel, niet. Maar ja, het is er nou aan de buik en dan loopt het weer hier, maar je weet het net, hè. Nee, ja, Gerrit die zit hem vanzelf zo weer te rieden op de weekend die het komen. Want het FK en het NK, dat zijn natuurlijk projecten waar we geweldig naar uitzoeken. Daarvoor nog een Philip Café trouwens. In Noordburgum. Dat is heel mooi vanzelf. Ja. Vanuit het Philip Museum bij Hannes Carion. En ja, maar we hebben een prachtig mooie gasten, mooie verhalen. Dus luister tussen zij en zoon. Voorlopig maar wij een schoolje, maar Ja. wij een muziekje om de apparatuur droog te houden. Want Ja. er komt even rjocht en even kletteren. En dit is echt wel voor de springers die nog matten, is dit wel vervelend, hè? Je Ja, iedereen mat nog, maar ik bedoel, als het nog oer een bepaalde limiet mast springen, is dit natuurlijk wel extra zoer. Want Dit maakt het net je makkelijker. bent er weer even uit de wedstrijd, alles is wierd en ja, je moet ondertussen wel warm blowen. Want ja, het vergt toch wel natuurlijk een fysieke inspanning. Dus je kwal je snel aan met dit waar. Dus zeer vervelend voor degenen die nog matten. Laten we hopen dat het een buiken is. Ja. Ja, uitstel betekent echt al een omslag op de deadline straks. Want Ja. het wordt wel gewoon betijd zuster deze tijd van Ja, hier. Dus klopt. het zou Ja. samen betekenen kennen dat de finale Big Leagues inkwart wordt. Of zelfs net eens leert wordt. Nee, Hing het een beetje af van hoeveel tijd we kwijt binnen. ja. We moeten in elk geval van alle leppers minimaal 2 sprongen op papier hebben om de wedstrijd geldig te krijgen. Ja. Het is wel zo dat de persoonlijke records die het leert binnen, die blijven sowieso staan. Ja. Alleen het zou dan wel heel snel zijn voor een Minne Smit Ja. Big Leagues Ja, dat nee, hij net klopt. in zijn klassement komt. Want dat is wel nodig, een geldige wedstrijd. Ja, zo mij zo'n wedstrijd 2 keer een jaloer, zeg maar, uitstellen, pauze ha. Stil Nou ja, lezen. Ja. Stillezen, ja, nou, het wordt al wat minder hut, dus ik vermoed, alhoewel, het waait net heel hut, maar we zullen het zien. als iemand zich straks geroepen voelt om een uit te nemen, te witsen, dat zou heel fijn zijn. Ja, het is ook wel leuk om te zien, hè, dat krijgt mij het koningslepen zeggen weg, dat Germ Terpstra, Minne Smit, Onnegal, maar dat wie eigenlijk wel de naam die daar sowieso 4 sprong. Ja. Maar ja, Wist ik nog niet? Nou ja, ja, daar heb ik een douwe ja, afgekomen. precies. Die waren prins zelfs. Ja. En die weer er hier net bij. Die weer er ook net bij. Arend Veenstra, die de Klopt. eerste 6 wedstrijden nog brengen won, die er hier net bij. Nee, dat Dus- is echt wel weer verrassend. Wij hadden toch wat ontwikkelingen
die we mij meer dan gemiddelde belangstelling in de gaten houden zullen. Maar dit ben in ieder geval wel scoort met de paraplu de boppen. Wat maak je, hè, Berber? Ja. Je maakt het toch beziek een beetje droog te blijven. Want zij is het ook weer. Je moet er toch rekening mee houden dat de wedstrijd dadelijk weer oppikt wordt. En je kwal je nou wel aan. Ja. En dan is een paraplu gauw te liets. De steiger waar we onder zitten, daar zit ik behoorlijke kieren in. Want ik had het ook al in de drukt nek. dus direct in de nekken. Ja. Het randje dwars door de steiger in. Ronald paraplu op, joh. Want dat zei dus het krek, hè. Maar als er nog zo'n wedstrijd haast en die wordt hier of 2 keer door Rijnpauze onderbrutsen. Ja. Ja, dus het is lastig, maar heel vaak komen de wedstrijden heel moeilijk weer op gang. Ja. Ik bedoel, hoe viel dat? Hoe zit het? Nou, hoe tinkt dan? het is eigenlijk een soort voorbereiding. Hè. Du wist, oh, nog 3 sprong, dan ben ik onderbeurt. Nou, dan doe je van tevoren doe al die klimbonen om, doe rinst alles nog een keer terug, doe nog een paar oefenloopjes en doe best er helemaal klaar voor. Nou ja, als dan blijkt van dat je het nog rein, we stroepen de matten weer op, wacht je maar even een jelle hoeken. Nou ja, dan wist eerst maar even zien hoe lang het wordt. Nou, dan mag je weer even op naar warming up doen, alles een beetje in een holle fit houden. Het is vooral concentratie wat lastig is. Die spanningsboog kan maar een bepaalde tijd vasthouden. En ja, het is nou wel zaak om gewoon om die net de bottel te aanleiden, maar wel in de wedstrijd te blijven. Ja, dat vind ik heel belangrijk. Was nou zo interessant in ieder geval, die spanningsboog. Ja. Want je weet het zelf al, Ja. je bent er kleervol, je bent er aan taal, dan zak het dat heel dag voort. Ja. En dan weet je eigenlijk net wanneer het er weer wijzen Nee, moet en klopt. je kunt het vasthouden. Nee. Nou, je mag het ook net te lang vasthouden. Misschien moet je maar gewoon denken van, nou oké, ik ga wel even naar hoer met die jongens, maar als het dan weer wat lichter wordt, dan maar ze wel weten van oké, als het nou droeg wordt, dan mag ik binnen 10 minuten klaar wezen. Denk je dan ik wel eens lid, maar Nee. Als het in de wedstrijd is, dan wist ik mat straks en dan mat het. Dan, nee, ja, als zaal denkt, dan kan ze goed net springen. Dan wordt het sowieso niks. Ja, het kan soms ook heel verrassend uitpakken, want ik herinner me nog eens een keer een Nederlands kampioenschap in Linschoten. Dat weer metjes. Ja, Speelde het. Toen we in de Leppers op een gegeven moment op het veldje daarachter maar wat het honkballen om toch maar wat te doen. En die is Jonas toen toch Ja. maar uitlept en daar kwam toen een Nederlands record. ja, maar daar zit dan wel 3 uren tussen of zo. Ja. Hè? Koen Ja. eerst nog even rustig eten. Maar wel een bij hele wijze van- midje. Ja, nee, zeker. En dan ben ik al mensen die naar Hoesta wonen. Maar ik zou En- nog liever een mitje misschien ertussen hebben. Dat je weet van oké, Fiona, vooral als het om dat soort wedstrijden gaat als het Nederlands kampioenschap, dan word je volledige focus hebben. En liever net dat het dan om het 10 minuten of om het jelle uren even stil leidt. Dat is Nee, dat finest. kan ik me voorstellen, ja. Ja, de polshouder die zit onder de schoonste schooljen. Nou, Ja. daar zult ik wel doorheen lekker, want dat ben ik maar plantjes vanzelf. Ja, hij had een mat er boven hem, maar ja. Erg droeg is het net, denk ik. Nee. Nou ja, als ik de wedstrijdlist er nog even bijpak, dan moeten we toch constateren dat we nog een paar spronkjes neder gaan om in elk geval voor iedereen steeds te kennen dat ze 2 keer lept ha. Ja. Marit elk van der geval Wal, fjouwer. Tessa Kramer moeten nog. En in de topklasse wacht je vanzelf nog op Isbrand en Rutger. Ja, en ik Wisse Broekstra nog bij de junioren en Menne Smit vanzelf. Het Ja, is het vooral is voor al, hun te hopen dat er in elk geval nog een tweede sprong komt. Dat denk ik het wel, want dat wordt al Ja, het aardig wordt al lichter. droger. Alleen naar de finale wordt denk ik nog wel een beetje dreig. Want hierna hebben we nog een ronde. En het is al kwartier uur achten. Maar we zullen het zien. Nou, de wedstrijdleider die lakert, dus ik denk dat het goed komt. Komt altijd goed, zei er. Dus dan geven we het even uit. Het is inmiddels al droeg, behalve hier waar wij zitten. Daar drupt het nog wat naar. Ik wil wel even een dweilpauze hebben hier in de steiger. Ja. Ik doe het. Ze komen alle keer uit de kast uit, Klaasje. Ik weet niet of ze dat bedoelt, maar Uit de bus. uit de bus. Klonk wel aardig. Ja, ja.
Jarno Hoekstra is krijgt bij de topklasse. Die wie de laatste die daar nog correct voor de bui in actie kwam. Die noteerde daar Santje 59. Stiert voorlopig daarmee op het 4e plakje. Dat is nog correct genoeg voor de finale. En in die finale stiert op dit stuit dan ook nog Age Hulder mee zijn Santje 37 als oorgangsklasser. Maar ja, en Isbrand Galema had hem nog net plaatst. Nat Brandsma net. Rutger Piersma net. Dus dat zal hopelijk nog wel even opscoren worden, dat klassement. De eerste polsen, die worden starig gewoon alweer een beetje uitdroegen. De grootste dripperij liep het wat oer. Ja. Dus laten we hopen dat we even een sprintje meidje kennen. In elk geval naar die laatste 3-4 sprong die we nog te goede hebben. Dan hebben we in elk geval een reguliere wedstrijd. Met uitzicht op mogelijk in elk geval een derde ronde nog. En waar we het misschien nog een finale ronde. Ik zie de blauwe lucht ook meer en de wolken drijven weer weg. Ik hoop dat de matten nog een beetje droog zijn. Nou, het staat weer eraan speelt. Ja, we beginnen wel Het los. stomen is oer. Het is nog steeds wie het werkt. Oh ja, ik Het zie is nog het in steeds het wie water. het, ja. Dus misschien moeten we wel. Laat je naar Peers komen. Nog een paar hele lietse dripjes. Misschien komt er nog een staartje van de bui aan. Nee, ik ben altijd weervrouw geweest vroeger, dus dat pauze op mij geleerd. Het rijnt in Griepsjerk. De bui is haast doorheen. De wedstrijd krijgt even stil aan. We zijn daar aan de tweede ronde van de topklasse senioren, de junioren en de vrouwen. Bij de vrouwen komen nog 2 in actie. Tessa Kramer en Marit van der Wal. Dat binnen ook correct. De beide dames die het Joert Ja, werd beslissen omdraaid. wat het klassement daar op haar names zetten zal. Tessa Kramer had op dit stuit nog 10 centimeter voor op Marit in het klassement. En in de topklasse wachten we nog op de tweede sprong van Isbrand Galema en Rutger Piersma. Wilst in de juniorencategorie op de middelste batten, daar staan eigenlijk nog een paar kanon. Ja. Wisse Broekstra, de man in de Frieske trui. Riemer Deur Krol, de nummer 4 van het klassement. En Minne Smit van Weensum, die niet krijgt dat prachtige nieuwe persoonlijke record liepte van 19 meter 27. Daarmee stiert hij Joert tweede, krijgt achter Rutger Haanstra 2 centimeter minder, 29. Voor hem is het vooral te hopen dat deze wedstrijd aanmaken worden kan, want ja, dan gaat die top aanstaan mij naar zijn klassement. Stiert hij heel stevig op het derde plak. En dan is het NK op 18 september in Burgum ook voor hem dan een zekerheidje man. Er komt activiteit op ons kans. Isbrand Galema, de man die het vliegen hier het Frieske seniorenklassement verbeteren. Oernaam van zijn broer Arne. Hij leeft ook een nieuw PR toen. In Weensum 21 meter 53. Daarmee is hij nog maar de derde Fries eer die het oer de 21 en een hele meter kwam is. Maar dit hier, ja, toch wat les van de rij gaan. Wat minder onwijzig, had nog geen wedstrijden op zijn naamskreun. Hij blijft een grote outsider, want het is wel een jongen die het op een FK samen in een uitzitter gaat kennen. En dan ook samen die titel pakken kan. Nou, Tessa Kramer, zij woon, verliezen hier. Toch wel wat verrassend. De Frieske titel voor Marit van der Wal. Zij had nou de Frieske trui om de schouders. Maar de grote vraag, Joert is, houdt Tessa Kramer die Frieske trui of maakt ze die aan toch oerjaan aan Marit van der Wal, die dadelijk naar haar in actie komt. Ideaal voor de springers die overal en nergens vandaan komen. We kennen los. Ja. En als het even droog blijft, dan hebben we die tweede ronde er ik zat nog in jast. Ja, ja. En alles wat erbij komt is bonus, lijkt het zomaar zeggen. Ik denk dat Tessa Kramer als eerste in actie komt. Wat denkst je, Freek?
Ik verwacht je dat Tessa Kramer dit hier nog, zich bij de centimeter springers mengt. Had haar PR al opkrikt naar 1669. Hier nog een wereld zijn stok oer. Wat mensen misschien net joggen, maar wat Wolsa is, zij had de stok bijvoorbeeld vol verder in het water staan als Marit van der Wal. Ja. En die springt er zo'n centimeter mee. Ja, zeker. Ja. Dus ze zei al van, als ik een keer recht oer gaan en ik klim hem uit, Ja. dan ken ik dat ook. Ja. Maar het is nog net gebeurd. En daar had ze in elk geval, deze sprong de kans voor misschien. Super goeie oren. Heel. Nee. Iets beter onder controle, maar Nee. gaat met haar lichaam. Dit te vlug en te briek. Ja. Nee. Zij liet het erop aankomen en had nog hopelijk voor haar één sprong te goede om daar nog wat aan te doen. En dan Wisselbroekstra. Wisselbroekstra Op de inderdaad. middelste batten. Broekstraat, dan de middelste schans. Had een goeie Nee, had de pols net goed aandroegen. En dus Dat just hem ligt gelijk al Ja. zakje. Ja, de hand, Ja. ja. Hij is net droeg. Nee. Nee, eigen schuld. Nou, Of dat eigen gebeurt schuld. er dus, Ja, maar je dat weet de stok. ken. Dat is Dan wil balen, het klemmen, maar- dat wil net, hè? nee. Soms dan is de pols zelf echt nog wel een beetje wierd, maar hij zerst hem. Hij zak gelijk. Ja. En dat had Wissel wel eens vaker, maar ik heb het idee dat dit. Dit leek echt op weer te giet. Ja, Ja, dan is dat een nieuwe sprong, want dan had er nog maar één hoor. en En hij soms. zit nog net bij de finalisten. Sterker nog, maar sinds 16 al zit hij voorlopig gewoon vijfde Ja, in die precies. juniorengroep. En voor Witse Broekstraat tegen 13 meter 23. Ja, Nou. trekje 23 schreeuwt er nou, ja, dat is voor de statistiekjes. Ja. Tessa Kramer 12,48 is ook voor de statistiekjes. Die had vijfde in die categorie. Bij de vrouwen, dus Ja. echt nog net bij de finalisten. Oh ja, Marit maakt het haar pols nou clear. Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Wat zien nou je dwan? Want zij weet, ik mag dus nog 10 centimeter verder als die 14, wat wie het? 14, 14. Ja. Dus Zeg 14, maar 24 springen. mag ze springen. Eigenlijk 24, dan is het Ja. erbij. Maar eerst wil ik graag even zien wat Isbrand Galema doet. Ja. Want die staat klaar achter op een batter bij de topklasse. Klopt. En die, ja, noteerde in de eerste sprong 16,90. Dat wie, Ja, nee, dat wie ja, niks. Dat wie nou niks. Ja, dat ging gewoon te hut, te vlug. Daar heeft er geen kans om een top te hebben. Maar ja, wat doet hij nou? Ik ben heel benieuwd. Even een lekker bakje koffie. Zij heeft ook haar, Isbrand met de oren in. maar eerst komt hier iets wel kalmer. Dit liep het heel goed. Dit liep het erop. Deze oren, dat is jammer, want hij helpt hem. Yes. Hij helpt hem lang net, maar ik vond deze oren beter dan die vorige. En dan komen we natuurlijk weer waarom bij Marit van der Wal. Want ja, kan die nou die trui toch oornemen van Tessa Kramer? 24 had ze nodig en met deze insprong helpt ze het net. Nee, ik nog net. 2 keer wierd voor Marit. Die liet het er echt op aankomen, hè? Ja, en nu is het weer het record. Naar links gaan en op links. En dan kool je al je spieren nou. Ja. Riemen Deurkrol bij de junioren. God mee. Niest krijgt al 18,28. Maar nou, Nee. ik en wie het pak. 3 op rij, helaas. Maar Voorlopig kunnen we stellen dat die Rijnbui nog net volle goersbracht had. nee, nou ja, je kwal je wel al. Hè. En in zo'n sprint, dan moet je gewoon net in of adem wezen, maar echt soepel wezen. En, of ontspannen in ieder geval. En zo'n beginsprong is dan nooit ideaal. Maar goed. Hannes, Ja. ik moet ook nog even vragen, want Vertel. wat mij opvalt is, ik zie toch wel regelmatig sprongen van mensen die denken, nou, doe ik eens droehoer. Dan wordt het net een mooie sprong, maar ik eens droehoer. Toch laten ze dan eigenlijk regelmatig los en gaan erin. Zeker Ja. met het koude wetter, dan denk ik wel eens van waarom eigenlijk? Nou, het is soms wel eens lastig niet te schatten. Als het een beetje scheef is, dan kan het wezen dat die stok volle sneller van het zonbed aandraait dan dat wie nou sjoggen. Dus in dat opzicht is het gewoon puur qua veiligheid. Je wil even net op die ronde terugkomen. Zo in december inderdaad dat het richting de 30 graden gaat, dan is het wel lekker om even aan te kwollen. Dus dan sprong ik altijd een lever weer dan scheef, maar nou, met dit soort temperaturen dan doe je er net goed om expres weer te springen. Nee, Dus maar ik kan me net het voorstellen dat je dat nou doet. Als je net vertrouwen, ga je eruit. Daar komt het op deel. Ja, qua veiligheid is dat altijd het beste. Dus de wiertsprong die is nou juist, dat is puur uit veiligheid. Dus althans daar mij maar vanuit gaan. Zijn de dames in, wacht
Nou, nog 2 deelnemers om de tweede ronde compleet te maken en daarmee de wedstrijd gildig. Rutger Piersma staat klaar bij de topklasse. En we krijgen zelfs bij de junioren nog die verrassende Minne Smit met het mooie nieuwe PR van Jontje 27. Maar eerst denk ik Rutger Piersma. Ja. De man die nou nog regerend Fries kampioen is, maar nou weer lang net het derde punt helpt. Ik net haast, gewoon lang net. Nee, lang net. Maar, dus juist wel heel 3 of jouw klimslagen te pakken. En de afstand is nog net zo 4. Hè? Stel je voor dat het nog volgende week weer sagiert. En hij zet hem een tikje dichterbij. Ik bedoel, dan shock hem wel best een dikke 20 springen als wat er vaardig hier. Maar vliegen hier op papier misschien wel een van de sterkste topklasse categorieën binnenkwam. Maar 4 of 5 jongens die een PR hebben van oer de 21 meter. En sommigen zelfs oer de 21 hele meter. En Rutger heeft een sprongje krijgt oer de 20 meter genoeg voor de Friese titel. Dus Sarah ken het rennen soms. En onder Galen is natuurlijk naar Nieuw-Zeeland gegaan. Toen had Rutger zijn rechtnummer nam. Worden daar Fries kampioen bij. Ja. Dus hoe toevallig zou het wezen. Maar goed, wist je nou eerst... Minne. Die krijgt al die jongetje sprong. Dus Jos in insprong, nee, de polstje, noten 4. Nou ja, die zien daar heel goed. Hij had zijn PR al in de boezem. Ja. Nee, zij is het. Dus die had nou niks meer om centimeter, dus die ken ik wat wegen. De jongens zetten een orenmatten de helft, tenminste de junioren. Dus het lijkt alsof de orenmatten zelf wel een beetje wiertig is. Dus die had al te volle wetter gewoon. Even de matje gewisseld op de middelste stand. Ja, dan is die matte glad en wierd. Ja. En dan slippen je voort in de oren in. En dat is natuurlijk net noffelijk om goed uit te komen. Het is een hele technische sport. Krijg je met 4 springen, dan meet je precies uit bij je starten. Maar als je een andere wijze voortslippen, ja, dan kom je verkeerd uit online. En dan ga je of een bata-oer of je stapt er zelfs zo in. Hè. En dan is het moeilijk leppen. Ja. De eerste deelnemers staan toch klaar voor de derde ronde. Dan kunnen we hopelijk de wedstrijd helemaal compleet aan, meidje. En Jan Teer is de laatste, denk ik. Nee, Jan Teer is de eerste. Oh ja. Die begint daar waar die noteerde niet correct. Santje 92 staat er mij voorlopig te redden in de topklasse. Maar in die topklasse is de strijd om die trui natuurlijk ook nog in alle hevigheid hier. Had er nou... Ja, nee, correct skateroer. Nou had er hem wat te 4 zetten. En ja, dan just wel. Ja, dan moet het weer al. Je krijgt even klappen. Nee, dan kan het haast wel eens voorlopig de belangrijkste sprong van het seizoen worden voor Sietse Bokma. Ja, dat zei het wat. Want die had natuurlijk al een heel skof die Friese trui om. Maar het zou samen kennen dat dit zijn laatste sprong in het Friese trui is. Als Arne Galema dadelijk uithelt. Of zelfs naar het bronsman af. Dat was spannend, want het is de laatste ronde. Iedereen had een 1 sprong, dus het komt er nou op aan. Alles of niks. Ja. Ja, want... Femke Brouwer eerst, bij de vrouwen. Want ja, die is goed bezig. Had een mooie serie opbouwd. Tredje 80 is voorlopig het derde plak. Ze stiert nog bij de finalisten. Ken daar nou wat bij? Nee, ik denk het net. Net met deze sprong. Ja, en die ziet ze. Ja, een jongetje in Alve zijn wel, dat had er steen. Hij maakt verder als jongetje in Alve om überhaupt wat centimetertjes te sprokkelen van het klassement. Maar hij zal heel graag, wat er dit seizoen al geregeld in had, gewoon over die 20 meter wapperen. Ja. Want daarmee maakt het voor Anne echt heel moeilijk. Ja, dat moet er heug op erin blowen. Ja. Ziet ze, wie had was een keer vergeleken, maar dat het leek alsof het 2 koffers in de hoorn had en de trein probeert te hellen. Zo komt er gewoon in. Ja. Maar als de knibbels de laatste stappen omhoog had, dan komt er met een insprong iets hoger uit. En dat is vaak wel bij hem de technische tip die zwaar gaat over... Eerst Stefan Dauma bij de junioren van zijn laatste sprong. Nou, dat wordt gauw weer naar de kant en droeg spul onderwaan. Zijn wedstrijd zit erop. Hij wordt op zijn heegst vierde met 16 centje voorlopig. Maar weet dat er nog zo'n man achter hem aankomen. Ja. Goh, Sietse Bokma. Dit maar het murren. De druk groeit
Kan dat alvast oefenen voor de FK. Ja. Had natuurlijk een lekker seizoen draait. Ziet er constant bij. Haast alle Ja. finales weer er wel. Ja, en met goede degelijke twintigers. En hè, keurige goeie sprongen. afstand. Evenaring van PR's. Ja. 2076 leert het er. Ja. En hij wil Twaarkamp. echt graag een keer naar die 21 meter ta. En ik denk dat dat kan. Ziet hem ook maar. Maar dat Yes, doet hem nou net. Nee. Hij leert erop aankomen. Oeh. Jongens, Dit wordt spannend. Nou kan Arne en Nart rekenen wat ze Ja. springen moeten. Nou ja, Orne die weet het. Hij maakt in ieder geval 6 centimeter verder sprongen dan zijn, of zo'n eigenlijk, dan zijn eerste sprong. Dus Nou ja, zeg jongetje maar en dat hij 30. richting de 40 maat. Ja, dan is het er. Dan is het er. Op zich mag Pietrix het makkelijk te Westra. aanwijzen voor Ja. hem. Hè? Ik bedoel, Ja, maar dat ja, is dus hoor, heel een vaak. klimslag. Hoe leger de afstand, hoe meer mensen zich erop stikken bitten. Ja, Zeg het FK vliegen hier. ja, klopt. Die man kon algemeen trainingssprongje wel 20 en hele meter en net 1 kwam over de 20 meter. Nee. Pietrix, Westra, voorlopig op het vierde plak. Treintje 82, kan die nog die finale binnen. Dit shot er heel goed uit voor Oeh, Pietrix. Pietrix. Nee, ze gaat Nee. weer naar links. Jammer, Pietrix. Nee. Het ziet er toch wel dreigend uit hoor. Maar Toch denk ik dat het met de vorm wel aardig zit. Ja. Maar Joert, geen finale voor Pietrix Westra. De man van de thuiswedstrijd op de middelste batten, Peter Faber uit Aldehoven. Noteerde op nota als vieste 1551. Dat betekent in de juniorengroep dat je zonde staan, hè. voor Pietrix noteren we 11 meter 0. Ja, Sil nou toch wel richting zijn PR-maat, had hij mij wel. Want hij had 2 man boven hem staan op 29 en 27. En de tweede afstand staat er opname van Riemer Deur Krol, 1828. Nou, dat is voor Peter Faber een 1. Maar net onmogelijk. Kenneth Willem Broeke dit seizoen had eigenlijk dan net op podium staan. Maar waar weet, misschien jouwt de thuiswedstrijd een boost. Peter Faber met een mooie roze kop. Poeh, Heeft een krachtige aanval. klimt zwier. Ja. Stak ook ver staan. Ja, en daar leidt een blauw baltje en dat leidt op de afstand van de jongens. Ja. Dat wil zeggen 16 meter. En dus geen finale voor Peter Faber. Nou. Hij is hier klaar. Dan zullen we nu naar de seniorscores, want daar staat Nart Bronsma klaar voor zijn sprong. En Nart kan natuurlijk ook het klassement nog pakken. Had een legere afstand, 1848 om aan te schreeuwen. En zo mij een 20 meter ook het klassement pakken. Deze loop in sprong liep Nou, hoe liep het dit? de stok, Oh. nee. Hele grote stappen op het laatst. Het voordeel die net vader is. Het is de loop die Nart deze wedstrijd nekt. En ja, Geen het in het oors. cadeautje voor zijn kerstverse dochter. Marin, al een mandje geboren. Maar en wie het pak. Kan ook wel in de plaats van gewoon niet weten. Hij had nog een week om hem weer even erbij te krijgen. Want Ja. hij zal pieken wollen op het FK. Is nog altijd Fries recordhouder. Liepte dat record ik inwees hem op een FK. In een fantastische wedstrijd in Perelin. Ja, vaak zie je dat je op een FK een Friese record springen dat je al 4 binnen. Femke Zo is Rispens. dat Femke Wat hier, kent daar die? liep je direct Femke op. Rispens. Oh, Ja, Sjurres. ze kwam net uit met het klimmen en dan zie Maar je wel dat hoe het ze baltje. oer het baltje springt, maar En dat Ja. zo bezutten. Nou ja, dat baltje is van haarzelf. Die ja, fietje klopt. Santje. Ja, Maar keurige sprong, maar die klimslag weer jammer. ja, hè? daar zie je het meer in. Ja. Ik zou dit een slagje lezen. Het wie even een twijfel van wat doe ik nog in of net? Of ja, Ik denk dat ze ons een mooie richting de 15 meter ja, wedstrijd. klopt. Maar ze heeft wel een keurige serie. Ja, wel, hè? zeker. 14 23, 14 Santje. En Rutger Haanstra die nou aan de beurt is, die zit nog steeds met zijn jongetje 29 op nummer 1. Hij had natuurlijk zien dat min aan mijn jongetje 27 heel dichtbij kwam. Ja. Maar weet dat die 2 man nog steeds 1 en 2 in deze wedstrijd staan. Ja. Heeft ze niet zo goed op gescoord. Sprong die eerste sprong heel makkelijk, die jongetje 29. De tweede wie toen ging er een beetje naar links. En ik heb me net meer voor de geest halen wat er nou precies verkeerd ging. Hij mat er jocht. Dit leek het beter. Dit leek het. Oeh.
Daar komt het rondje weer, maar nou krijgt er hem net door de punt. Nee. Maar goed, voorlopig Je is maakt er nog wat weetje. nog steeds de fieste van de hele Jonne hier, Ja. hè? Ja, gewoon En had je dat niet eens omdogen, Ja, sowieso. Dan ben je de man. dan kan je een hele leuke prijs ophalen. We zijn nog in de voorrondes. Ja. En Onne Galema is nou aan de beurt. Die sprong de eerste sprong ook heel makkelijk. Die jongetje in 23. Ja. Toen dachten we van, nou dat zullen we uitbouwen. Dat word je dan eigenlijk de league die sprong de nice in. Ja, Je wil het leven net op de laatste onlid te komen. Nou, hij weet het. Een jongetje in 31 gaat er nodig. Ja. Oer het baltje, dat is alles. Fjouwer een hele klimslag en hij is er. Klinkt Misschien ook makkelijk. wel fjouwer en een uitsprong bij hem, maar Klinkt makkelijk, maar hij kan je bepalen in welk tenue hij het Fries kampioenschap gaat springen. wordt het De de onderin is pompenbleider goed. shirt of net. Hier sprong is hij goed en dit liep het heel goed tegen dit is wel Vronen. beter. Dit liep het heel goed tegen. Ken je het? Oei! Nee. Nee! Hij gaat te scheef. En daar hebben we Sigrid Bokma. Wat kan die bij de Fralje? Nee. Sigrid Bokma, nee, die krijgt de stok Ai, echt ai, net ai. voor het derde punt. En En die Orne- weet dus dat zij hier de winst echt net pakt bij de Fralje. Want Femke Rispers die verbeteren haar niet correct naar 1427 en verstevigt daarmee de leiding bij de Fralje. Nou, Een jongetje meet het zien je voor Orne Galen, maar dan komt het 30 centimeter dus te kwad in zijn laatste sprong. En dan zijn we inderdaad voor jou een hele klimslag, maar je moet er natuurlijk wel rjoch gaan. En dat is hetgene wat hem nou nekt, want ja, hij gaan we gaat het weer, denk ik hè? wel 3 meter uit koers. Goed, nou. hoe beter als het afstand te biljetten binnen, hoe moeilijker als het blijkbaar psychologisch de drompel is. Nou ja, het is Is meer opvallen in het verleden. Eigenaardig. Centimeter te kort. 8 komt het te kwad met de eerste sprong, zeg maar. Ja. Dat is wel heel erg balen. Tjong. Dat is niet zoveel. Nou, Dat maakt het voor ons een wat kan Wietse Steensma hier bij de junioren? Wietse. Kan Wietse die zit hier goed in de nog? pols. Wietse steeds. Nee, Nee. die gaat echt de verkeerde kant door. En dan groeit de spanning ook op de eerste batten, want daar staat de pols clear voor Tessa Kramer. Nog altijd met de trui om mijn schouders, maar in de witte skip dat Marit achter haar aankomt. Ja. Dus wat ze echt springt. Maar Marit had is het laatste al woord. 2 keer wie het al 2 keer wie het sprong. Dat is weer. En dat is natuurlijk net, ja, Dat won helpt mij dreiging. Het scheelde heel weinig, maar Het helpt net. nee. Maar tredje in 23 en tolwagen 40 van Tessa, dat zie ik net op. En Tessa had natuurlijk een super goede loop, maar je mag het wel oerzetten kennen in de pols en daar, ja, daar ontbrutst het krijgt. De grote vraag is, kan Tessa Kramer nou die eerste slag vol naar Boppen inslaan en daarmee de stok vertragen? Ja, Want als zij 2 slagen pakt, dan is ze al een heel eind richting die 14 meter. En een slag erbij had ze de oer de 15 en zij kan heel 4. Maar om hem recht te krijgen, in de goede snelheid, dat is de kunst. Draait een sterk seizoen, ja. Had ik 4 bij de beste onren van het hele Fralje-peloton. Wilst op de achtergrond eerst Jarno Hoekstra nog even in Daar actie komt komt. Tessa, En hoor. daar echt, nee! Tessa is- Tessa die shit totaal voorbij de stok. jongen, wat een merkwaardige wedstrijd wordt het zo. Oeh, dit. Ik weet net of ze er nou heen stapte, want ze hier hem vol. Ze laken het gelukkig al, dat Ja. het shirt geen blessures de meesten. Ja. Nee, dat zal ze nog zien, maar... Maar het Dit, kan wel eens lachen als een boerin met kiespijn worden. Want Marit hoeft maar Ja, 14-24 te springen om die trui te pakken. dan begint het wedrein. Hoe ligt het? Nee, nog net. Oké, nou. Het wordt wel een stukje tjusterder. Dus ik weet net dat we nog aan de finale daar komen. Maar eerst maar eens even. De sprong van Marit volgen. We zijn al een heel eind op streek in die derde ronde. En op inmiddels te scoren Sjove Gerben Brouwer nog. Zit leeg in de pols, maar zwaait wel mooi terug. En Nee. helpt gewoon de Let it overkant, gaan. maar daar is het met zijn. En is Wisse Broekstra naar hem. Die natuurlijk zien had dat er natuurlijk 2 oren springen. Dus al dik hoe de jongetje binnen west. En ze net achter willen blowen. Wat ga je keurig langs de stok van
Het licht gaat hier starig aan uit Ja. in Griepsjerk. Nog wat minder. Het is 20 van Jon en het wordt er nog een toer om voor 9 uur die finales te plannen. Knoping, want ja. Nou, dat juist ik met zijn sprong als Tessa. Het kan het best wezen dat het altijd wat schiemerig wordt. Dat je de Dat stok het naar goed lastiger- zullen, hè? Ja, het is je ziet natuurlijk een donkere achtergrond aan. Die stok is donker. Ja. Ze hadden wel een gekleurd tape waar ze vaak op iemand te springen, maar met zo'n snelheid als wat Tessa maakt, ja, wordt het extra moeilijk om op die het scherp te stellen. In een gewoon seizoen dan hebben we natuurlijk het FK al lang hoorn en Ja. dan zit wel haast op het NK. Maar ja, het seizoen wedstrijd- is opschoten naar achteren en die jongenswedstrijden die zoen ze eigenlijk net om 11 zo'n, maar eigenlijk om 6 uur al de Eigenlijk wel. Alleenig. Als je Vroeger- uit het heidenskip Ja. komen en je moet naar Griepsjerk. We zien naar IJsbrand Galen, maar de oren is super. Insprong ek. En dit Oeh. leek het heel goed te Hoe gaan leek voor het IJsbrand dit? Galen. Wordt het Ken dan er- toch eens met Galema? Nou! Nee. Maar het Nee. wie voor zijn gevoel misschien wel het betere sprong. Maar Ik denk altijd dat er nog wat wint voor het klassement, maar ja, net genoeg. het weer net de topsprong die erin gedacht is. Nou, Marit, we zijn benijd. Dit leek het heel Marit goed van voor der Marit. Wal. Marit Nee, van der nee, Wal, ze mat- doet het net. Nee. Ze doet het net. Hoe is het mogelijk? Ja, En dan had ja. Tessa Kramer toch die trui het verzinnen. klassement, ja. Goh. En daar baalt Marit van. Nou weet ik wel, het zal van Marit misschien net de wichtigste prijs van het seizoen wezen, maar het is natuurlijk wel Als ze een een bol pakt. kick om in die Friese Sowieso, trui het FK ja. te springen, hè? En Wisse Broekstra, wat het Wisse nou nog? Een laatste sprong van het klassementseizoen. Dit is beter. Nee, Nee, dit is, nee. dit is echt uit koers. Nee. En het is jammer met Marit, want Geen finale van Wisse Broekstra. nee. Dan mogen we toch constateren dat een aantal favorieten die het hele seizoen de lijntjes uitzetten, je toch wat het alweer let. Ja. Nou, en volgens mij kunnen jullie En ook dat wel- sommige oren juist Ja. op het ruwen komen. Arend Veenstra in dat opzicht. Minne. Isbrand Nou ja, zeker Galema Sint Maarten. noteerde nog 8 meter 90, dus haast 90 meter. Stiet er mij wel te wadden in de wedstrijd bij de topklasse. En Maar ja, ook hij krijgt als zijn broer aan, hè, dat maakt het moet ik gewoon 2 junioren voor hun horen. Maar dat betekent wel dat het niet meer druk en Minne Smit. En we jaren krijgt dat de finale net terug zal gaan om veiligheidsredenen. Nou, Het dat wordt lijkt het me een te heel donker. verstandig besluit, want wij kennen haast de leppers al die machine achter op het batten. Nee. En die dijtitel, nou ja, dat is dan een extra bonusprijs, maar het klassement is wichtiger. En daarvoor zullen we nog fjouwersprong, namelijk die van Rutger Piersma bij de topklasse, Riemer Krol en Minne Smit bij de junioren. Oh nee, en de vrouwen zijn al klaar, maar Ja. dus nog 3 sprongjes. Nou, gaan we dat doen. Ja, wij krijgen het horen van de leppers dat ze zeggen, ja hoor, we willen in ieder geval één finale. Tje, nou, dat liep erop. Nou, op speciaal verziek van de Leppers naar de TC zijn we van nou oké, het wordt wat juster lid we dan één finale sprong er aan in steed van 2. En daar is de TC akkoord Ja, mee. dit lijkt een goeie Rutger sprong. Piersma? Nee. Nou, de Liepers haar gelijk. Zij maar het natuurlijk wat onja. Als ze nog willen springen dan, en het kan qua veiligheid, dan mag je het altijd in de waan. Ze zijn gretig, ze willen graag. Ja. Het is ook nog een leuk trainingsprikkeltje. Brengt u op de middelste batten bij Riemer Dirk Krol. De man krijgt een die goeie het al sprong. zeker is van finale. 1828. Ja, 28 en een keer wier. Dan is dit dus een bonussprong. Oh, er staat nog een stokje. We houden het even in de gaten. En Riemer de Krol. Riemer Dirk. Hoe we dat Riemer Dirk Krol is. Zit wel weer heeg in de stok. Maar goed dat het stokje even aan Ja. de kant zet is in het Ja. zandbed. Want hij richtte er zuiver op. Nee, verbetert hem net. Maar weet dat hij nog een sprong te goede had. Namelijk één finale sprong. Achter Rutger Haanstra en achter Minne Smit. Ja, het is die Minne bij wel een de- beetje de man van de wedstrijd. Hè? Voorlopig wel. Vind ik wel. Hè? Dus Ja, mij Rutger eigenlijk. ja, klopt. De 12 ja, eersten. ja. Troeven op dit stuit om nota nog Ja, steeds alle alle senioren. topklassers. Ja. Oh. Ja. Finalisten van de meisjes. En dan doe je het sowieso goed. Ja. Dan is het van de dames en dat zijn... Maar ik de manier waarop, hè? Ik bedoel, dat wie ik net dat Sigrid dat het eigen alsof het hun topsprong weer. Er leek Nee. alsnog wel meer in te zitten. Dus
Nee, want dat maar we dan jammer genoeg wel constateren. We zijn net eens in de buurtkamp van de 20 meter, joh. Nee. Let staan 21 meter. Ja, nee, klopt. Nee, maar goed, daar ging het in wezen, joh, ik net om. Maar, die Nee, wollen maar- wol. Ik zie het te min dit seizoen. Ja. In de breedte. Eigenlijk komen de junioren er vaak dichter in de buurt. dan Ja, de nou ja, senioren. goed, dat zou op zich wel een positief punt wezen Ja. natuurlijk. Die groep die doet het heel leuk. Ja. Er zit een hele mooie competitie in. Ja. Wisselingen. Ja, Nee, en ja, dan je- staat dus Gelske Terpstra, Jelske. Want die is gewoon treden aan bij de Famkes, mijn 4 meter. Ja, via je Daarmee hier ze bij de vrouwen echt treden west. Ja. Dus die had ik gewoon prima dien. En dan zetten we de finale uiteind bij Jan Teerde Nauta. Ja, en op dit moment springen dus nog steeds de famkes springen verder als de dames, hè? En Dus dat ja, is als echt dit net voor voor het eerst. onkomende weekend extra vier zal wezen, dan Dan kan die verrassend wisselprijzen. ja, nou ja, het Marit en Tessa zich door senioren of door wat dan ook maar net tot hun normaal niveau komen, dan wordt het spannend. Jan Terenauta. Had nou wel de spoels op het goede plak, dit oer, maar ja, het natuurlijk al een keer wietsprong en een keer te snel was, dus ja, Mocht hij dan een keer ik oerspringen? denk het. Want ik naar mijn idee wie er ook al 2 keer wiet, maar Nee, hij weer boet in de sector. Zandje 92 en wie het. Oh ja. En Mene Smit, die is dwaande met zijn laatste sprong. nee. Had hij deed dat Jan Teerde oerspringen mocht. Ja. En dat zal te krijgen aan mij een situatie in de wedstrijd die het misschien wat onveilig west is. Of dat hij oer mocht. Zandje 33 van Jan Teerde. Nou, dat dochter verder net. En dat betekent dat we heel vlug toch nog één finale rondje krijgen hier in Griepsjerk. Ja. Maar dat we in elk geval weten, waar werd de Frieske truien komende weken om mijn schouders hingen op het FK. Namelijk om de schouders van Wisse Broekstra bij de junioren, bij Tessa Kramer bij de vrouwen, bij de jongens om de schouders van Arend Veenstra en bij de topklasse toch nog Sietse Bokma. Hè? Dus eigenlijk is er niks verloren. Nee. Wielster won nog al Dus aan alle kanten nu kant hier. Ja, en het is net dat ze zelf nog een soort biesprong had. Er is gewoon net vierde sprong. Ze had zelf niks vierde sprong en er is ook niks. Het wie achterover nog. Ja, het wiel genoeg. Arne Galma had zijn klassement nou wel een stuk verbeterd, Klopt. maar Oh ja. kwam een 8 paar centimeter is centimeter. te kwart. Ja. Ja, en daar behaalt ervan. Want ja, wat is 8 centimeter op een sprong van. Oer ja. 8 sprong, hè? Oer zo'n sprong. Ja. Dat Ja, is 1 klopt. centimeter Ja. per wedstrijd. Nou, dus hij is net de meer. Nee. Jarno Hoekstra, die mij het spits aanbiedt in de finale. Bij de topklasse. In de wedstrijd Santje 59, het 4e plak. Ja. Nou, die had hem dus met glans handhaafd in die topklasse. Ja. Want hij viel de hitte adem van Agen Hulder in de nek. Maar Ja. die kwam daar echt net onder. Nee, Agen miste 30 centimeter loop. Daar komt hij aan. Concentratie gaat. Daar is ook Jarno zit goed in de wedstrijd. Dit lijkt het goed Nou, te dat is een zijn. hele aardige sprong, hè? Ja. Beetje liet klemslagen, maar nee, keurige sprong voor Jarno. Zit goed in de wedstrijd in dat opzicht. Ze maaien hast de lampen om. Ja, Hier. Jelskes jongen nog. Jeltske even- Terpstra bij de Had even Famkes. pauze hoor. Zit nou goed in de pols. Zit nou goed. Nee, dit Nee. wat scheef. Nee. Had het wel droeg. Ja. En mij 4 meter een bronzen medaille meenemen Ja. in de categorie Famkes. Ja. Deze gaat met de top in de weer. Die gaat nog even voor een nieuw PR. Zullen we nou... Ja, dan gaan we naar de Ja, ik middelste zit al even te batten. zien waar nou bij de junioren nog een gong is. Nou, eerst de jongens, hè. Ah, sorry, dat bedoel ik, de jongens. De nummer 3 bij de jongens, dat weer Jelmer de Jong van Tjom. Had een flinke 94. Flinke top op de pols. 69. Ja.
Ja, je zou het denken, ook een uitklim. Ja, Dan leert hem, want hij had hem redelijk stijl staan. Dus hij zit net heel vier in het wetter. Dus hij mat het haar van de lengte van de stok. En... dit liep het heel goed voor jou, maar doe maar jongen, doe maar! Oeh, wat schande, wat schande. Nou, hij hier een oorrijtje kennen. Toen het begon, toen dacht ik, die tap daar komt er net aan. Maar dit scheelde heel weinig. Goh, Ik dacht even, nou direct nog jocht. prachtig. Ja, dat Het rieging betekent hier soms even wat vanuit onze hoek, maar Maar in elk geval een heel aardige sprong ja. om te zien. Kunnen we niet coating over maken dat ze een beetje kan licht geven als het Maar het bloed bij brons dus Ja. voor Jelmer de Jong. Nou, dan een klassementsleider bij de senioren, Sietse. Sietse Bokma. ja. Dus even zien of die nog wat onder die titel of afstand kan waan, want ja. Het zou me niks verbazen dat er nog een lijst van zijn schouders afvallen is. Want Ja. hij had die trui, dat weet er nou. Dat En het weet zou er. me niks verbazen dat hij nog wel naar die 20 meter tak kan. Dat klopt. Wat er de stok nog Wat er zit nog- mensen, ja, want ja, het je is had er nog donker een genoeg. Giel stickerkop. Dan mag hij wel een lamkop, jong. Ja. Ja, laten we bij Sietse eens even op zijn laatste stappen letten. Daar maat het omhoog. Oors dan bloot er te vlak. Ziet ze bokken, Bokma. Nou maat er omhoog. Ja, deze had er lekker. Nee. Nee. Hij helpt de punt net, maar het wie net heel raar. Maar goed. Brengt Het, ons bij de Famkes. Want daar is in de wedstrijd op tweede plak eindigen Lisse van der Knaap met die keurige sprong van Fietje Njoontje. Ja. Daar weer ze bij de vrouwen ook tweede maar west. En weer een netjes sprongje. Ja. Ja, Lisse van der Knaap liet zien dat zij de vorm te pakken had om Takkenbieke mee te doen voor de medailles. allemaal punten ingevuld. We hebben natuurlijk het puntenklassement uit te reiken, het Bouwderriegen klassement, en het gewone klassement en de prijs van de wedstrijd. Dus er zijn veel prijzen te verdienen vanavond. Op de middelste batten. De nummer 2 bij de jongens op dit stuit. Dat is Michiel Silstra. Hij komt van eerst hem. Leert bij de afdeling Driels. Kwam in de wedstrijd te 15-93. Maar zal oer de 16,5 meter matten voor de dijtitel. Ah, dit liep het heel goed te gaan. Nee, jawel, nee. Maar, In de buurt van het baltje, ja, maar net hij nog. had lange klimslagen. Ja. Ik, Sterke jongen. Soes is smit hij zelf nog wat meer naar voren, jong, maar hij komt er krek net aan daar. Maar wel een aardige Ja, wedstrijd van zijn zeker. kant, ja. En hij laat wel de favorieten douwen op mijn naar venster. Ja, klopt. Alleen nog Germ weer daarna. Alleen nog Germ. En die mij nog dadelijk. Ja. Bij de topklasse. Daar zorgen we dadelijk Isbrand Galema in actie. En bij de Famkes, de houder van het Nederlands record klassement. En dat is Hanneke Westert. Even zien Nou, wat zelfs- als eerste get. Vermoed is brand. Isbrand Galema. Ja. Daar is er maar de oor in. De oor in is super. Insprong hek. Dit liep het al een stuk beter, maar Nee, te hij gauw. had nog een sprong te kwaad, want En nou dat brengt komt er dus wel bij de 20 centimeter Famkes verder. bij Hanneke Westert. De Hanneke zit er heel favoriete. goed in de pols. Oeh. Nee, mat losletten. Nee. Nee, had wel in de categorie vrouwen tot nota de vierste sprongdelset als Famke zijnde, 14,79. En neemt dit toch lekker mee naar wezen. nee, precies. Want leidt de drukker wat op. Ja, Krijg ik de laatste sprong voor Germ Terpstra bij de jongens. Ja. Toch wel een van de smaakmakkers in die categorie. 16,53 in zijn eerste sprong liep al. Kon het daarna nog net echt uitbreiden of uitbouwen, maar dat kwam eigenlijk door 2 misslagen. Hè? Ja. De eerste sprong of de tweede sprong, ieder bij de tweede klimslag een misslag en uiteindelijk de laatste sprong bij de uitsprong. Nou Ja, ja, dat ben je in verschillende trajecten. Ja, Direct een paar in het foutjes die begin de en in echte het einde. topsprong- maar hij is wel op dreef. Die maakt zich klaar voor zijn
Dus laten we hopen dat er hem nou Met de top die valt en die gewoon goed trok kan klimmen. En dat, ja, hij had de top erop zetten, dus hij is wel wat van plan. En dan shock hem ik nog wel die centimeter uitspringen, ja. Germ Dit Terpstra. lijkt het heel kan er goed nou de in, dit pols lijkt het heel inklimmen. goed in. Oeh, Hij Germ rekkert. Terpstra, maar hij Ja. gaat uit koers. Hij gaat te scheef, maar hij had de top onrekken. Je ziet het weer bovenin, Ja, hè? ja, ja. Daar leidt het er nou, hè? en Klimmen snel, kan er wel. en snel. Let in ieder geval zien dat hij de vorm goed te pakken had voor na je weken. Absoluut een van de smaakmakers zeker. en ik wel een van de mede-favorieten daar in de Ja. categorie, jongens. Ja. Op zijn thuisbatten in Weesem. Ja, na Joen, zo is het dat bij de jongens inderdaad Germ qua technische uitvoering de meeste komers had. Maar Weensum is een totaal andere wedstrijd. Ja, wedstrijd Het op is een zich. totaal andere accommodatie. We gaan nog een week, hè. Dus Ken alle kanten nog ken uit. alle kanten uit. Nou, allemaal. Dus camera kan er gelukkig nog wat licht bij krijgen, Ja. want we zitten hier zelf in het zuster. En we zien hem haast net. En ik denk dat een van de jongens is die zei ik wil finale springen. Nou ja, Want hij vleeg krijgt door Ja. toen hij voor die jongetje in gang. Waarschijnlijk viel- gang er toen voor een safe sprong. Had er hem viel nou dat een de volle tikje meer in zet. verder. Pakt er hem nou. Nee. Hij zit het chin on, maar hij weet het. Helaas, het is net onder zien, jongen. nee. Zo'n 8 centimeter komt er te kwart van de Ja. Friese trui. Bij de vrouwje, Femke Brouwer. Femke Brouwer. Femke Brouwer. Zo. Wat doet Femke Brouwer? Nee, Femke Brouwer gaat Oeh. scheef. Het is jammer, want die springt een goede wedstrijd. Absoluut. Stoer is jullie nog springen, hoor. Want vanuit hier ziet het Eigenlijk heel dit wel oer die 30 meter heen. lichte computer. 30 als vierste. Ja. Marcel geen progressie meidje, want de concurrentie had bij de oer de 14 meter west. Sigrid Bokma 14-0 zoon en Femke Rispens Nog 12 springers. 14-20 zelfs. De senioren die zijn inmiddels klaar. En zo worden de senioren, de twee junioren van de junior sprong. Ja, En dat is Nou wel een ja. signaaltje even. Even een tikje. Riemer Durkral, die ken ik nog even een goede afstand deel zetten. 18-28 wie natuurlijk al een topsprong voor hem. Grutte sterke klimmer. Niet met de krol, dan gaan we naar kijken. Hopelijk kennen de Pools nog een beetje zien. En dit liep het heel goed. Dit liep het heel goed voor Riemer Durk. Haal het er hem. Oh, wat Oei, jammer, oei, wat oei. jammer, wat jammer. Want hij shot die Rone onder hem opdoemen en nog. denkt, jabbel, ik skater. Ik moet Ja, nou ja, de bonk ja. net mee bereiken. Maar wat ziet die heen Ja, in de ja, stok? ja, ja. Ho, En in dit juiste wordt het echt lastiger om die afstand in te schatten. Maar of om de jipte te zien. ja, Maar en had dan is daarom het nog bij de twee- categorie vrouwje toch heel aardig dat Femke Rispens hier Joert wint. Ja. Tenminste, nota. Maar Maar- daarmee is zij de zonde verschillende winnaar in Ja. de categorie vrouwje. Dat zei echt iets op dat niveau daar. Ja. Nou ja, in ieder geval hoe de Haar breedte, eerste. ja. Mat nog natuurlijk, want Ja. Sigrid Bokma Sigrid zo nog kennen verder we wel. kennen. Maar Nou ja, Viertje Zongen had Sigrid Steense mat dan eigenlijk nog 20 centimeter verder. ja, Of het liefst 21. Sigrid Bokma. Voor de Had hem titel. goed. En dit Sigrid liep het mee. Bokma. Nee, dit rijdt ze net. En dan wint Ja, Femke Femke Rispens. Rispens Joet op haar thuiskomers. Nou ja, en Ja. ik bij de junioren weten we dat... oh nee, dat weten we nog net. Want Nee. Minne, die mij nog een keer. En Rutger Rek. En Dus Rutger Rek, ja. tenminste, als ze de stok vinden kennen in donker. Ja, ik zie hem net meer. Oh yeah. Ik zie hem alleen nog op de monitor. Ja. En jou thuis dus ook, want dat is wat jou thuis ook jongen. Dat had er alles met te krijgen dat onze cameraman een knop op de camera had, werd hij, ja dat heet dan gain up. Dan kan er het lichtsterkte correct even wat opkrikken. Ja. Maar met bleerde eigen is het al haast net met te doen. Dus ik denk dat het een heel verstandig besluit is om in elk geval geen tweede finale spel Nee. te doen. Want
Nee, maar het is dan echt maar meer- we rieden waar er onbeurt west is. Het is ook meer voor de springer zelf. Wat je nou willen springen en je denkt, ja, ik ben helemaal uit Heidenskip naar Griepskerk daar rijden voor 3 sprong. En je vielen, er zit nog meer in, dan word je het wel graag. Maar ja, in de finale is ontnood dan nog niks verloren. Nee. Geen Dus laten we afstand hopen verbeteren. dat Minne misschien nog even een mooi knaller kan maken. Het is wel het type springer wat no 4 zou springen. Hè? Dus wat juster, we zien hem haast amper. Ik zie hem er wel in van, één ja. keer, in één keer leidt het er. Zo'n acrobaat Ja. is wel. Ja. Nou ja, kennen we het niet nog van waarom ze op een fantastische wedstrijd. Minnewes met prachtig nieuw persoonlijk record. Voor het eerst oer de 9 meter, 9 En plotseling een van Ah. de medefavorieten Hij van piekt. Weesem. Oeh, ja, zo, daar had je het al. Daar Ja. had je het al. Ja, Ja, dit verwondert me net. nee, daar zie je het al inderdaad. Het Het is net meer meer... nachtleppen nou. Ja, nee En- jongen, en, het ja, is... dit had net zo vol in mijn viel te mij zijn eerlijk zijn. klapte volledig maar de holletje jongen. Het is die snelheid, ja. Ja. Doe kerst net meer goed de diepte inschatten. Er staat nog in je kleer. Femke maakt nog. Ja. Rint inwezen iets rustiger. Nou, Kan loslaten. had de en stok nog wel vol, is- maar daar ja. bloedt het ik bij. Maar wint je wel Ja. Ingrid Sjerk op haar thuisbatten. De zande verschillende winnaar in die vrouwelijkscategorie. En zij meldt zich dus als oud Famkeskampioene nou ek bij de kanshavers in de categorie vrouwen. Femke Rispens. Dan staat er nog één op de kansen. En dat is de man die de vierste sprongdel zette Ja. van de hele wedstrijd. Ja, klopt. En die had ik nog een extra lange topper op. Dus Zilveren pols waardig Ja. op deze dag. inderdaad. Want zo mooi is natuurlijk, kijk, had je dat in Wezenvlek als junior. Ja, En daar wist toen alles van. ja dat slagen me toen ook. Dus Dan wist Bart Helmholt, die voor het eerst de eerste senior wie op een FK, die pols te ontfutselen toen. ja, 9 meter 69, maar een prachtige uitsprong ja, klopt. Ja. destijds. Maar deze jongens, die mag net uitvlakken. Nee. Als de topklasse net top is, dan staan zij daar Ja, klaar nee, om klopt. dat uit te nemen. Ja, zij is het. Ja, de man die het van een week furoren maken met zijn rondje om een stok in Burgum. Mij nog Dat een is keer. Ja. massaal besjongen. Die had zien laten dat hij gewoon zonder rondje 4 komen kan. Noteert 19 meter 29. Is al wis van de dijtitelieren. Ja. Van een stevig tweede plak in het klassement achter Wisse Broekstra. Maar is nou misschien wel de topkandidaat voor die Friese titel. Want hij springt heel constant de laatste de wedstrijd. Zelfs de coach, diegene die de pols recht zet, maakt even 10 meter naar voren te rennen. Om te zien waar de pols hier. Dat ligt het wel. Ja. Ah, Je moet haast een gebarentolk bij jou. Rutger kennende, het is een hele constante springer. Dus ik denk dat die jongen met de eigen dicht springt, dat er nog weet wanneer dat er zijn handen omhoog moet gaan. Dus Dat willen haast Paralympics, jong. Leppen voor blinden. nou, dit wordt wel Dus heel je breed. niks meer. We zullen het zien. Rutger Haanstra. Nee, Nee. hij mist de pols. Nou ja, Nee. in elk geval droeg. Maar hij wint wel. En hij pakt al de topklassers hier. Yes. Rutger Haanstra Ja. stelt zijn kandidatuur voor Takkenwieken. Orenwieken zaterdag. Dan is de dag van de meeste vrienden. De wichtigste dag. Het FK in Weesum. Middags om 11 is Omroep Friesland daar live bij. Dan zullen we jou zien wat de sterksten binnen op het FK. Joert in Griepsjerk sluiten we met de vermelding dat de Friese truien om de schouders hingen bleven binnen van de mensen dat ze Joert in begangen. Dat betekent dat bij de Famkes daar mij aanstaan. Ja? Hanneke Westert het klassement wint in een Nederlands record. Bij de vrouwen is het Tessa Kramer die het correct 10 centimeter voorblijft op Marit van der Wal. Bij de junioren, daar is het Wisse Broekstra die het Joert geen finale hellen, maar
romme voorsprong in het klassement opbouwt hier. Hij blijft nog voor op Rutger Haanstra die je wel wint met 29. En dan hebben we natuurlijk nog de topklassers. En daar is Sietse Bokma die het echt maar nog minder als Tessa. Ja. Namelijk maar 8 centimeter voorbleven op Anne Galema. En hij mij dus op het FK starten in de Frieske Leiderstrui. Hannes, wat voor wedstrijd hebben we hier zien? Is dit een matige generale? Ja, voor laten we het erop hopelijk houden. een, Het was een heel soort ziekje. In het begin een heel soort missprong maar insprong. En uiteindelijk, door het donker en door het waar, hebben we net eens de wedstrijd in dat opzicht helemaal springen kennen. In de finale wie eigenlijk al, wie al een beetje dienen voordat het begon. En laten we hopen dat het volgende week vuurwerk belooft. Ja, ik ken me eigenlijk dit seizoen net een wedstrijd heugen die het won is mij in afstand Nee. onder de Ja. 20. Maar dit is Slechte wel van een generale, junior. hè? Laten we het erop houden. Nou, laten we dit meenemen van Takken Wieken. Vanuit Griepsjerk in het zuster sluiten Hannes Carion en Freek Wijma de wedstrijd al. Sjoch op uw website voor de nijpeteren, voor de klassementen. En dan sjoggen we jou heel graag Takken Wieken weer om. Vanuit Weesum, Jelwetwaan live op de televisie bij Omroep Friesland. Bedankt voor het zien en graag tot de volgende keer.